Oké, we gaan los. Nog een uur west. Viel de nacht. 5 nachten achter elkaar. Mooi. Anna Hettinga, Achie van der Meer, Nienke Rex-Jukema, Jack Bottleneck en Janne Witske de Vries. 5 nachten achter elkaar. In dit hok, het is een mooi plak, vind ik. Aan de waardkust van Vlieland. Anna Hettinga en ik zitten hier aan te geren. Achter de schermen Timo Brinkman, regisseur, Martin Wiebinga, loodsman, techniek, Jan Bensieman, cameraman, Gerard van der Veer, redacteur en productieman, manager van alles. Maar die club geven we het van. Ik ben zenuwachtig. Ik ben benieuwd wat er komen gaat. Hij kan volgens mij elk moment komen. Dus we moeten maar eens even zien hoe wij er deze nacht in slepen. Komt hij nou aan? Ja. Nou, hallo. Hey. Welkom. Ja, dank je. In uw tijdelijke optrekje. Ja, hè? Hey. hoi. Bart. Orne. Orne. Ja. Geen Anne? Nee, Orne? ja, dat krijg ik. Orne. Orne, hè? Orne. Op zijn Fries. Ja, hè? Ja. Hoe klinkt de Orne op het hoofdkantoor van Engeland? Daar hebben ze verschillende Ja? vormen van, ja. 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 En wat is de mooiste? De minst mooie is Anne. Anne. Ja. Ja. Maar ze leren het wel. Ja. Is Orne lastig als boeten Friesland dat je altijd uitlezen maar van het klinkt correct wat oors als wat je hem denkt? Of maakt dat Nou, niks ik hier er vroeger minder moeite maar dan nou. Ik ben nou Ja, hè? eigenlijk ben ik wel grutschop. Ja, ja, oké. We hadden het op Orne. Kom binnen Orne. Ja. Hier gaan wij het aan. Dit is dus plak. Heb ik een tafelschikking? Nou, die is zo'n huis. Ja? Die is zo'n huis. Wij mogen hier zitten wat we willen. We mogen hier eten, zien wat we willen. Dan mag je de stoel uitzieken, dan mag je daar zitten, dan mag je daar zitten. Dat is ongeveer het idee. Voor jouw camera's. Aha. Dus je ziet er een beetje uit als Darth Vader. Ja. Die registreren alles. Wat Vlieland, als wij hier achter binnen, dan nemen ze het net op. Dus als er aan een van mij al wordt, of er wordt even alleen nog geweest, dan is het gewoon een kwestie van je even de duinen in, wordt er niks opname. Je boeten kunnen zitten en hier hebben we nog een lied strandje. Dat is ongeveer het plak. Een soort zien. Had een soort mooie naam? Ik heb wel een soort op de iPad staan. Ja? Ja. Zullen we En het wel theeboeken. Ja, moeten we het even uitstallen? Ja, nou zet eens maar gewoon even deel en dan drinken we eerst even een kop koffie of een borrel. Waar gaan Nou, zitten? een borrel. Dan wil het nog een hele lange zit. Ja, hè? Ja. Nee, wat mij betreft eerst maar een kopje koffie. Ja? Zie ik de omgeving samen zien zitten? Zet maar even deel. Dan let ik jij even zien wat dit kampement is, ja? Ja. Zo. Het is heeg wetter. Het is volle heeg. maan, het is springtijd, dus het wetter staat heel mooi heeg. Dus heger komt het net. Nou, zie je, we hebben, ik kijk zien dat randje, daar houdt het ongeveer op. Hier kunnen we zitten, als we willen. En dit plakje hebben we nog confiskeerd. Aha. Ja. Hier kunnen wij vannacht zitten of hier kunnen wij straks zitten, wat we willen. Alleen een frisse neus hebben die Ja, wel. als dat er binnen te benauwd vindt, Ja. dan Wie weet. Dan gaan we hierheen. Ja. Wat dat betreft voor mij een experiment. Ja, voor mij ook. Ben we nou beide lekker zenuwachtig? Nou, ik ben wel relaxed. Ja? Ja. Oké. Ja. Zullen we zien dat ze verloot vandaag? Ja, wie weet. Ja, nogmaals, het is voor mij een experiment. Ja, hè? Ja. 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 Komt vaak op Vlieland of net? Nee. De keren dat ik hier kwam, weer meestal om de
vakantie van uw CFO te verstoren. Oh ja? Die kwam hier standaard, Ja. maar meestal wie er wel even wat en dan hier, Ja. hier een bespreking. Dat wie het hier daar nog net de heegste baas wist. Ja, dat werkt de heegste baas Ja? en hij is de CFO, de financiële man. Oh, de zeg maar. financiële man. Ja. Oké. En ongetwijfeld tot vreugde van zijn vrouw kwam ik dan even langs. Ja. Ja. Maar dat ben zelf ik financiële man geweest. Kost Ja, het zelf, dat is hier kost het ervoor. zelf net oplossen dan? Nee. Wat dat betreft moet de zaak goed gescheiden worden. Nee? Hè? Ja. En dat gaat zo via dat je in mijn koers vakantie hier gewoon... Ja, dat Nou, ja, ik dat wil wil binnen wel standaard onderdeel van zijn vakantie. ja, hè? Ja, Ja. En dat vind je hem normaal? het is wel leuk. Ja? Ja. Dat is toch ook net vervelend dat een oren die op vakantie stoort? Nee, dat Nee? gebeurt eigenlijk standaard. Ja, echt hier? Ja, oké. Maar dat is Kind dat? Had je net de neiging om ze nou echt even helemaal eruit? Nee? Had je dat nooit verlet van? Nee, Nee, hè? nee. Oh, Nee, sterker nog, ik moet er eigenlijk net om denken. Echt hier? Nee, Hoe zou dat? Dan was het onrustig of zo? ja. Ja? Ja. Ja. Nee, dat, En dan krijg je spinnenholen. maar dat en, weet ik net. Nee, dat nee. zal misschien nog wel, want het gebeurt eigenlijk nooit, dus ik weet niet wat er aan gebeurt. Maar dat is net iets waar ik nog verlang. Nee. Maar Vlieland is net in vakantieplak. Nee, Maar maar ik zei zo voor die. Is dat goed? Ja. Ja? Oké. ja, vanzelfsprekend. Oké. Ben ik wel wend. Nee, nou, in die zin dat wij dat nooit dienen hebben, maar Hm. dat betekent net dat ik het net zo wil of samen. Nee. Het is wel, Had je een favoriet plak? En je mal het al net hetzelfde of net? nee, net hetzelfde, Nee. maar wel een favoriete streek. Ja. Dat is wel Zuid-Europa, Ja. maar dan toch de wat drokkere gebieden dan deze. Ja, hè? Ja, Ja. Horst ervan. Van, ja van dat met wel toeristische- leven is ja? ik wel wat onrustig. Ja. ja, hè? Was er net, nee, want dan was net van die rust. Dus dan was ik net alleen nog mooi een reisje door de bergen of zo. Nee, ik denk Nee? dat mevrouw dan dokterbelling doet. Oké, koffie. Waar was dat aan? Nou, doe maar binnen, want het is ja, wel het is fris, wel koud. ja. Ja, het is wat jammer dat we de wind die helft krijgen we door. Het wie wordt fantastisch. Het valt wel mee, hè, met de temperatuur. Ja, maar dat waait het. Ja, dan is Dat is maar. wat jammer. Zo. En als het ingekoud heeft, dan is het ook een beetje sigaar, hè? Ja. Ziek je plak? Nou, Was maar het lekkerst vingst. ik vind op een luie stoel altijd wel lekker. Oké. Net voor het op een bank lezen. Nee, dat is dan net de behoefte hoor. Maar wie weet komt dat nog? Misschien valt vandaag nog in slaap op die bank. Nou, ik ben niet net volle sliep nodig, hè? Maar ik weet net wat deze omstandigheden teweeg brengen. Mooi zien nu ziek je. Welke kleur is het sterkste? Zwarte, denk ik, hè? Zie je het wel? Ik Ja. weet het echt net. Jij volgens mij wel. Ik weet ook gewoon een zwarte. Mooi. Nee, hè? Weinig sleep nodig. Nee, Hoeveel is slipstouw? wat ze? Hoeveel is slipstouw? Nou, gemiddeld denk ik 4 uur per nacht. Ja? Ja. Structureel? Ja. Dat ken. Ja, dat blijkt. Dat blijkt. Ja, Is dat net heel ongezond? ja, volgens mijn vrouw wel. Ja. En volgens de dokter? Nou, die heb ik me net vregen. Oké. En dat had altijd zo geweest? Nou ja, wel zolang ik werk, ja. Ja, hè? Ja. Vroeger werkte ik hier bij Ballen aan werkte. En dan gooi ik nou, 4 uur van bed. Dan zit ik 4 uur in de auto. Ja. En dan kwam ik meestal jongens een uur of 8 uur thuis. Ja. Maar ja, om dan meteen op het nest te lezen is ik niet leuk voor het thuisfront, hè. Nee. Dus dan Dus, is het dan al wel- worden. En dat is zo langzaam met dat ritme er wel in komen. En net na 2 jaar zo dat je denkt van tik, nou krijg ik een draai om eren. Dat ik gewoon te lang de overbouw gepleegd had. Dat is nooit gebeurd. Nee, tot dusver net. Heel soort mannen die krijgen dat rond hun 40ste, 44ste of zo. Maar die best al voorbij. Ja, die hebben wel even achter u zitten. Ja. Hoe oud bist? Dat weet ik eigenlijk niet. 53. Oké. Dat zou je net zeggen, maar Nee, ik zou het net zeggen. daar verschillen de meningen ik hoor. Hoe drinkt de koffie, jongen? Zwart. Zwart zonder suiker? Ja, Ik zet hem hier wel. thank you. Alsjeblieft. Nou. Oorne, mooie buschauffeurs, ik Oorne zien de zee, of is het dan meneer Alsjeblieft, Hendriksa? vriend van de week hebben we nog een personeelsbijeenkomst in Limburg. Voor Ja. uw nieuwe collega's. Ja, oh, ja. En ik zei,
dat niet sterke voorkeur heb. Ja? Sommigen vinden dat erg moeilijk en zelfs onmogelijk. Nou ja, Ja. dat ben ik respecteren. Maar ik vind dat zelf het leukst. Dat schept ik met die in een band. Hè. En als dan later in een moeilijke situatie komt met een personeelslid, dan is het net vervelend dat je dan eigenlijk te weinig afstand gewoon hebt. Ik gooi even dit voor je, want dit is mislukt. Maar even een woorden pakken. Nou, dan kan ik me voorstellen dat in formelere situaties dat het misschien zelfs handiger is om net dat u tweeën, nou is dat net zo. Om wat de logica van een hiërarchie is maar in stand te houden. Ja, ik ervaar dat net zo. Nee, hè? Nee, omgekeerd overigens, doe ik dat wel vaak zelf hoor, hè? Dat is toch wel uurtje in je huis. Ja, dat is wel heel snel zo. Ja. We zijn een hele beleefde man. Beleefd naar boven en amicaal naar beneden, zeg maar. Ja, amicaal is denk ik net het juiste woord. Nee? Maar we proberen, nou ja, een hele prettige manier samen te werken en de jet voornaam ik bij. Ja. Nou, u is de eerste. Cheers. U is de eerste. Dan zien we de hele nacht drinken matten. Ja. Dat meestal is het wel een borreltje natuurlijk in de loop van de avond. Ja. Maar aangezien er nog een flinke periode voor u zwaait, is dit al wat vroeg. Wanneer begint gewoon een borrel? Nou, Is er vaste tijd voor? Of is dat... Ja, hoor of zien. Is het moeilijk om in die leven dat soort gezondheid en dat soort structuur erin te houden? Feestje hier, receptie daar, druk, stress. Ik kan me best voorstellen dat ik wel eens een keer eerder onder borrel was of dat de volle koffie drinkt of net om sporten daar komt. Is het moeilijk om zoen te blijven? Nou ja, dat heeft natuurlijk net helemaal zelf in de hand. Nee. Maar ik probeer de omstandigheden er wel voor te creëren. Ja. En dat betekent alles maar mate. Ja. Ik sport redelijk intensief. Ja. 3 keer per week toch wel hut rennen. Ja. Vanmiddag keer ik even een rondje maken. Ja, hè? Ja. Okay. Maar ik zei in die gesprek om erin kom en toen dacht ik, de rest een beetje moeizaam. Ja, maar dat heb ik de mensen maar ongegroen. Hoe dat? Van het zoon? Ja, oké. Dat is net als dat het in de rij gaat of zo. Nee, maar dat heb ik altijd wel aan, die houding. Wat Die dan? krom rennen. Hoe kan dat? Ja, moeilijk te verklaren. Ik vermoed dat het vroeger weer wat lang. Ja. En dan werd het echt leuk om boven iedere uur te stekken en gewoon je automatisch wat krom rennen. Ik denk dat dat wat een houding worden is. Ja, oké. Ja. Een grote man die niet groot wil zijn. Ja, misschien een beetje, ja. Ja, althans qua lengte dan. Hè. Maar wie is er zo lang dan als bij jou? Ja, ik in het begin op Lederskwal echt wel 4 wat langs zit. Ja, hè? Ja. Nou is het wel redelijk, hè? Ja. 1,90, dat Ja. het is net meer echt torenhoog. Ja. Maar dat verklaart die houding, denk ik wel Ja, een hè? beetje. Dat is die wel, En ja. ik wil een beetje, zo dan we dan wat voortdoeken. Ja? Letterlijk, ja. Ja, hè? Wie is er net in je vroeger die het al de baas wijzen voor? Nee. Nee? Nee, tot mijn 20ste week zeer onopvallend persoon. Ja? Ja. Ja? En wat is er dan gebeurd als ergens een moment voor een haast als dacht van... En ook bats ik erin? Nou, zo agressief ging dat net. Nee. Maar ik merkte natuurlijk wel, ja, als je wat willen, Ja. dan moet je toch ietsjes prominenter aanwezig wezen. Ja. Dan ik op dat moment weer. Moest me dat zelf wel wat oorleren, ja. Ja, hè? En dan uiteindelijk wordt dat ik een natuurlijk gedrag. Maar dat wie vroeger zeker net zo. Nee, hè? Ik voel mezelf eigenlijk maar een grijze muis. Ja? Ja, misschien nog wel, maar toen zeker. Oké. Maar een grijze muis die dan wel ambitieus is? Of een grijze muis die het pas later tocht van... hey, misschien moet ik maar eens ambitieus worden. Ja, maar zo ambitieus heb ik eigenlijk nooit geweest. Nee? Nee, Nee, hè? nee.
Maar je wordt net vanzelf directeur van zo'n bedrijf. Nee, maar dat kan ik eerder geweten zeggen. Dat heeft nooit meer een ambitie geweest of zo. Nee? Maar wat ik wel altijd heb, wat je doet, dat moet goed doen. Ja. En ja, wat er dan uitkomt, dat is juist zo werk. Ik zit er volle mensen die heel erg gericht binnen op hun eigen carrière. Die gaan toch wat onnatuurlijk gedrag vertonen. Ja. En dat helpt gewoon net in mijn optiek. Nee. Ik heb altijd gezegd, nou probeer je zelf. Waar ik zit, dan probeer ik zo goed mogelijk te doen. Ja. En als er daarna weer wat op het pad komt, dan pak ik dat wel wel op. wel ergens heel snel in de gaten kregen van ik ga meer talent of meer vermogens als gemiddelde mensen. Ik bedoel, iedereen, of althans een soort mensen, proberen het beste ervan te maken in nevens hun mogelijkheden. Maar wanneer weer het moment dat ze toch is van ja, maar ik eindig net gewoon op een administratie als invuller van de facturen. Nee, maar toch is dat toch een opeenstapeling van toevalligheden. Ik wil het ten grondslag lijnen. Ja. Ik wil geluk hebben, vind ik. Als het gaat om welke mensen kom je in aanraking. Ja. En gedurende mijn hele carrière heb ik een aantal keren, denk ik, het geluk gehad om ontstellend goede mensen in aanraking te komen. Waar ik heel veel van leerd heb, maar die mij ik weer een duwtje joen hebben in de richting van de volgende stap. En dat geluk moet hebben als je zulke mensen net zien komen, of mensen die het wat minder in je zorg zitten, ja, dan is dat pech en dan komt de trick net uit. Nee. Ik geloof net dat iemand volledig een carrière aan zichzelf te danken heeft. Integendeel. Nee. Nee. Die moet ik een flinke dosis geluk hebben. Maar je kan die mensen toch ik zelf opzieken of de wolf net hier van vastingen en denk je echt dat het van een pad geluk is? Ja. Ja, hè? Ja, vind ik wel. En vervolgens mezelf de dingen goed waren die op je weg komen. Ja. Maar is het een serieuze optie? Het is hypothetisch natuurlijk, maar dat is toch op die 23e of 28e net die persoon aan het inkomen wist, dat is helemaal net zo'n soortige carrière maken hier? Ja, dat denk ik wel. Ja, hè? Ja, als ik alles gewoon de hele film terugdraai, Ja. dan heb ik op de juiste momenten ik wil ontzettend goede mensen getroffen. Waar ik een soort voordeel van aan heb. Ja. Die mij en een soort leerd hebben en die ik mooi om hebben in de volgende fase. Ja. Vakinhoudelijk of ik in persoonlijkheids? Ja, beide wel. wording? Beide. Ja. Maar het vervolgens meer kansen joegen om die volgende stap te zetten. Ja. En die kon we hartstikke altijd oppakken. Ja. Je kan ik bang Dat moest zijn. dan Je kan bang zijn en denken van ik doe het niet. Nee, ik herinner me nog echt als een duif van Juster. Ja. Toen was ik met nummer 31. Toen werkte ik 3 maanden bij Ballen Sneedam. En toen zeiden ze van, wil je financieel directeur worden van betonnen waterbouw divisie. Ja. Ik denk, nou ja. En wat wist op dat moment? Hoofdcontrole van de wegenbouwdivisie. Oké, maar daar ben ik al net samen natuurlijk. Nee, oké, maar goed, dat hier wel onder de CFO. Ja. De stap naar CFO is wel een hele forse. En zeker op die leeftijd. Maar goed, er komt toevallig dan een vacature. Dat is het eerste geluk wat je hebt met. Ja. En ja, ik hier de RA-titel. Ja. Nou, dat weer de eerste screening bij de top. Ja. Hoeveel RA's? Nou, misschien weer maar die een RA. Wat is RA? Registeraccount. Registeraccount, Ja. ja. AA en RA, hè? Ja. En RA is heger als AA? Zo? Ja, is dat is wel een langdurige opleiding. En die zit natuurlijk ook hoger in rang. Ja. Okay. En ik vermoed dat er maar één RA binnen de bedrijf wie op dat ogenblik. Ja. Dus dat is dan de eerste waar ze dan op denken. Ja. En die periode daarom voorafgaand gaat het waarschijnlijk wel redelijk goed. Ja. Maar ja, dan krijg je die vraag en dan kiest maar één joen aan uitdenken. Ja. En ik herinner me wel dat ik uit de auto stapte en ik ging naar huis en nou ja, ik denk, why not? Maar dan moesten ze de oren daar beslissen. Ja, dat doen ze direct weten. Oké. Ik denk, ja, vooruit maar, we zullen wel bij het Schipstrand. Net even nog niet vrouwvrij of zo? Ja, daar hebben we lijn. Ja, nee, het wegen net zozeer, maar wel zijn van, nou, Meegedeeld. ja, nou ja, zullen we dwalen? Ja, mijn vrouw liep niet Maar op. daar zit dus al net de twijfel van... Nou, het is eigenlijk wel clear, zei ik ben nou al, ik ben nog jong en ik ga wel de tijd en laat mij eerst maar even op deze bestaande positie blijven. Haast het ik door de oren te pakken. Ja, ik heb het hier, maar dat is altijd wel, ik zei net zo gauw nee, denk ik.
Maar dat past er net in een plan. Hij is net een plan van ik wil... Helemaal Nee, hè? nooit. Nee. Nee? Nee, echt net. Wat dat betreft, als ik terugzie, dan vind ik het een opeenstapeling van toevalligheden. Ja? Ja. Maar het komt elke keer wel, maar dat is dan leuk. Ja. Wat is dan de volgende toevalligheid? Want daar kan alles aan en weer gebeuren. Vind ik echt net. Nee? Nee, ik vond dit gewoon hartstikke goed afronden. Ja. En dat zit dan wel weer. Ja. Ik weet wel wat ik net wil, maar daar ligt ik verder maar net wel uit. Nee, oké. Maar dan wordt... Nee, oké. Maar het bent toevalligheden en het kinderzaal zal maar iets weer gebeuren. Ja, maar op een bepaald moment is het natuurlijk wel zo, dan is het cv het een zekere omvang. Ja. En een logica. dan is het vrij voor de hand liggen dat daarna ik wil weer eens een keer iets komt. Ja. Ja. Best haast 4, want dat is al hier bij Arriva. Ja, die volgende stap is natuurlijk al weer Dus- onkondig tot de toetreding tot de board. Hè, De van internationale Arriva. directie. Zeg Ja. maar. Ja. Ja. Is het al in working? Ja. Daar zit het al in, hè? Ja. En wat ik had het, ik zeg dat, ik was directeur Arriva Nederland. En op een gegeven moment dan treedt toe tot die internationale board. En ik ben nu directeur Arriva Noord-Europa, zeg ik het goed. Doe je dan Nederland er in nog maar even bij? Of zit daar nou een andere directeur en daar sta ik op het bestuur van Arriva Nederland op een andere manier regels? Nou ja, de board van Arriva Nederland moet wel wat uitbreiden worden. Ja. Om dit nog mogelijk te maken zien. En in hoeverre dit op hele lange termijn nog continueert wordt. Deze 2 petten op, zeg maar. Ja. Dat is ik de vraag. Hoe kost dat in? Maar kan me voorstellen dat dat net uiteindelijk te is dwang dat net te combineren. Nee. Dat is wel duidelijk, dat kan net. Nee. Dus er zal aan een nieuwe directeur Arriva Nederland komen en dan zit je in de internationale top van Arriva. Ja, die kans is wel aanwezig, ja. De kans, dat valt hem van de Ja, nou, maar dat klinkt pas het definitief zeggen op het moment dat dat echt 4 is. Hè? Ja, oké, maar het lijkt wel in de lijn van de logica. Dat zou op zich wel logisch wezen, ja. En wordt die werk daar dan leuker van? Uiteindelijk gaat het toch daar om. Wat als dat leuker vindt? Ja, Ik lees in een week voordat je hierheen, voor je hoort, dat staat de ene dag in Stockholm, de andere dag in Londen en de tweede dag, ik weet het even niet meer, maar dat is in 3 landen west van een week, klopt dat? dat is het vorige week, dat zou best Oh, kunnen. dit is vorige week. Ik moet eerlijk zeggen dat ik dat niet eens meer helemaal bijhoor. Nee. Zoveel gebeurt er op dat vlak. Ja. Maar is dat leuk? Alles het voor- en nadelen natuurlijk. Ja. Maar is het leuk? Maar dat kan ik pas achteraf zeggen. Ja. Ik weet net precies wat mij op dat front te wachten staat. Nee. Er zit wel een heel groot verschil in leiding Jan om een loon. Ja. En dat toch heel dicht op de meeste steen. Tenminste, probeer zo vol mogelijk te doen, ondanks uw omvang. Ja. Versus een wat aan boardroomjob heet. Waar je volle vierde van de dagelijkse operatie uitstaan en meer te maken hebben met het besturen van het hele grote bedrijf Arriva wereldwijd. Ja. Dat zijn totaal andere omstandigheden en ik zaken best wel te maken krijg, waarvan ik voor een deel dat nog net goed kan inschatten, want Nee. daar heb ik te weinig daarmee te maken aan. Wat ik wil zeggen is, het leiding aan Arriva Nederland heb ik altijd een fantastische job voor. Maar dat zou ik niet. En dat is het mooie vind dat die buschauffeurs daar gewoon ondernemen. Ja. Dat is het mooie vind dat die mensen gewoon zeg maar, vriendschappelijk met elkaar omgaan en met die omgaan. Dus ik kan me voorstellen dat zo'n functie als zeg maar, operationeel directeur, dan hoort inderdaad dat contact met die mensen. Als je in zo'n internationaal eigenlijk beleidsfuncties is, dan rekken ze dat contact kwijt. Dan rekken ze dan ook net in die kracht kwijt. Want die kracht zit misschien ook wel in dat communicatieve en dat omgaan met die mensen en dat zwaarige van sfeer met elkaar. Wat er best volgens mij was aan man, wat ik lees uit de verhalen et cetera natuurlijk, dit graag een meerskip van die Arriva mensen maken wil. Je bent bezig met het sociale aspect. Die kracht is aan net meer broeken op die internationale functie. Dat is absoluut een feit. En hoe vier ik dat dan echt
heel erg missen zal of dat er weer oren zaken vrienden plak komen, dat kan ik op dit moment nog moeilijk inschatten. Maar ik vind dat voor mezelf wel iets wat ik heel jammer zou vinden. Ze zagen nog missen. Die Ja, staken de buschauffeurs en die mopperen in de vakbonden en zo. Ja, nou, dat is... ik zou nooit zo snel stakende buschauffeurs missen, want dat vind ik minder leuk. Ja. Maar dat heeft absoluut overal net natuurlijk. Dat gebeurt eens een keer en ja, dan hebben we het dan aan elkaar, proberen we er weer uit te komen. Van die incidenten die er ook bij hebben. Lukt dat altijd? Om eruit te komen met vakbond en met chauffeurs. Van de week wie het nog niet is dat chauffeurs ontevreden zijn over het laatste CEO-aanbod, als ik het goed is, van Arriva. Kom je er altijd uit of kom je er soms net uit en dan... Nou ja, hier of Zo'n hebben we er heel lang net uitgekomen. Nee. Toen hebben we staking al van haast 8 weken. Ja. Mal gaan. Dat is mal gaan. Dat weer een hele nare periode. Ja. Maar alles wat daar maar samenhong. Nou, ben je wel absoluut net zo vier. We hebben al een CEO voor een belangrijk deel van uw personeel. Ja. Dat is een landelijke CEO openbaar vervoer. En er is nog een tweede CEO die bij u een flink aantal collega's betreft. Mm-hmm. Dat is CEO multimodaal. Er is een onderhandelingsakkoord met de bonden en dat wordt nog voorleun onder leden. Ja. En daar heb ik nog geen respons op. Dus ik hoop dat we daar op een soepele manier uitkomen en voor 2 jaar weer op dat gebied weer een ruststond. Ja. Ja. Je bent kwartling niet nice, mooi. Ik formuleer het net goed, maar je neemt een heel soort extra chauffeurs in verste dienst. Klopt, hè? Ja. Is dat een sociaal gebaar of is dat een tactisch gebaar van Arriva naar die mensen? Nou, dat is eigenlijk beide net. Het is net een gebaar. Nee. Het is gewoon een ontwikkeling die we met het bedrijf inzetten. Dat heet het Sociaal Arbeidsplan van Arriva. En dat hebben wij een Ascher van Minister voor Sociale Zaken en Heers, voorzitter van FNV, presenteert. Ja. Een paar weken geleden. Maar daar zit gewoon een hele filosofie achter. Ja. Het is volle meer dan een gebaar. Ja. Het is namelijk, we hebben van mij het bedrijf naar ta. En we hebben, maar alle bedrijven willen toch graag een grote flexibele skill van ZZP'ers en freelancers. Want dan wil je flexibeler als bedrijf. En je maakt een soort van omgekeerde beweging. Ja. Waarom? Nou, dat heeft eigenlijk wel... Ik heb een lange historie nou met Arriva. Ja. Inmiddels 15 jaar. We zijn er ook een aantal fases gegaan met het bedrijf. Die eerste fase, dat we het omturnen van wat in Engeland dan noemt wordt een civil servant company. Dus noemen maar een overheidsinstelling. Ja. Naar een echt geoliede commerciële beursgenoteerde onderneming. Van naar een commercieel bedrijf. Ja, ja. Beursgenoteerd. Dat is een net te beschouwen transformatie. Mm-hmm. Voor de meesten ik net. Naar eer en geweten maken de meesten zich toen net zo druk om het geld. Maar dat is de dingen hun best. Nou, we zijn erin slag om dat bedrijf die Zwitserland te maken. Nou, toen dat lukt weer, zei ja, wij willen nou net aan mijn bedrijf. Voor we een volgende fase bereiken, dan moeten we kwaliteit leveren. We hebben op dit moment als onderneming een stempel op van harde commerciële beursgenoteerde onderneming. Ja. Die rukzichtloos tot dit land aan het stappen is. En ik praat nu over de periode 2004-2005 zo'n beetje. Ja. Toen hebben we dus echt richt... Toen ging ik net zo goed met hem volgens mij. Toen rekende ik weer concessies kwijt, of wie dat dan? Nee, dat wie letter. Oké, sorry. Ja. Rond die 2005 hebben we een redelijk stabiele omvang. Ja. En zo, nou moeten we die Swiss Mind zien naar echt het dienen van die reiziger, die klanten van Arriva. Ja. He, dat het net voor u meer gewoon is dat zij mooi gaan, of dat ze nog erger, die klant denkt dat ze blij moeten wezen dat wij voor hun rieden, ja. Maar wij moeten blij wezen dat zij bij u in die bus of in die trein stappen. Nou, dat hele transformatieproces had ik een periode worden. Vervolgens... Waar uit het hem dat in?
Wifi in de trein en dat soort dingen? Nee, het begint eigenlijk eerst maar dat eigen mensen, ik, dat tussen de oren moeten krijgen. Ja. Want dat het net gewoon is dat iedereen maar in die trein of die bus stapt. Maar dat doet omdat wij een goede dienstverlening leveren. Ze moesten ook wat vriendelijker laatje naar de klanten. Ja, maar ik op tijd rijden, het moet er uit je keer uit zijn. Het moet wat comfortabel wezen. Je hebt inderdaad een stukje techniek bij. Echt een complete service voor die reiziger. Dat heeft een periode worden voordat we iedereen dat ik daarin mag gaan in dat traject. Ja. En toen wist je al algemeen directeur? Of wist je toen nog de financiële nee, directeur? toen waren we nog samen met Rob van der Hoek. Toen werd ik nog CFO. Ja. En dat weer kreeg zo'n beetje, toen aan het eind van die fase, toen komen we naar de volgende fase. En dat weer, ja, de volgende stap is voor uw eigen medewerkers. Ja. De afgelopen 8 jaar hebben wij ons richten, zijn we als leiding, op die reiziger, op die aandeelhouder. Ja. We willen ons nou richten op uw eigen meester, die met zich tevreden in viel. Dat had ik een periode weer... En dat ging net zo goed eerst, even toen. Nee, we hadden toen ik die stakingen natuurlijk al en alles, toen het al achter de reg weer, toen hebben we gezegd, nou echt medewerkerstevredenheid, dat wordt uw volgende speerpunt. Dus zij gingen gelijk, die medewerkers, dat ze ontevreden winnen, want er winnen stakingen en je hebt je beleid ongepast. Zo wist wat het is. Medewerkers of reizigers tevredenheid wordt meten. Ja. Als die meting uitwijst dat het net een heeg cijfer is, het per definitie die reiziger gelijk. Ja. Als uw medewerkerstevredenheidscijfer leeg is, dan kunnen wij als leiding wel vinden dat we het goed doen, maar die medewerker heeft gelijk. Ja, is dat zo? Dus wij moeten als leiding erom werken dat die tevredenheid omheen gaat. Nou, daar hebben wij een heel plan voor ontwikkeld. Hoe kunnen we nou die medewerkerstevredenheid verbeteren? Ja. Neem eens een paar dingen. Wat ze? Neem eens een paar dingen. Afstand tussen werkvloer en de leiding verliezen. Dus als leiding is lid in die kantine is ontzettend belangrijk. Ja. Luisteren naar wat die mensen te vertellen hebben en net altijd iedereen gelijk aan. Maar op zijn minst respons van waarom dat je bepaalde dingen net doet. De echte communicatie over en weer, respect voor elkaar, daar hebben we echt om werken. Ja. Om het verbetering van die relatie en dat serieus nemen van je eigen mensen. Ik in belang van het bedrijf, want over het algemeen weet die medewerker het best wat er voor moet worden. Ja. Om het beter te leren doen. Nou, dat heeft zich op een bepaalde manier ontwikkeld. Dan komt ze op een punt, en ik heb nu zo'n beetje oor 2 jaar. Dat we zijn van, ja, wat is nou uw volgende stip op de horizon? Werd tevreden aandeelhouders, werd tevreden reizigers, werd tevreden medewerkers. Dat betekent dus een gezond bedrijf, maar gemotiveerde mensen en maar tevreden klanten. Wat wil je dan wel meer? Nou, toen hebben we gezegd, om u te onderscheiden in deze sector, dan gaan we ons nou echt richten op dat sociale aspect. Ja. Die sociale smoel van Arriva, daar gaan we de komende jaren nu werken. Omdat ik nog steeds het gevoel heb, als ik met name naar die linkerkant van die kermisjeugd, dat ze Arriva nog steeds een beetje een bedreiging vinden, ik in die vakbondshoek. Nou, wij moeten er allemaal om werken dat dat verandert. Ja. Dus we hebben samen met de ondernemingsraad en met de bonden het sociaal arbeidsplan ontwikkeld. En dat sociaal arbeidsplan dat behelst minder flexibele arbeidskrachten, dus meer verste mensen. Een x-aantal mensen aannemen die op dit moment net onder de slag komen op de arbeidsmarkt. En ik in de richting van je personeel, als het gaat om je sociale smoel naar je eigen meeskant, zeg maar. Dat klinkt ook wel heel sympathiek, maar word je er beter van als bedrijf? Ja, ik denk het uiteindelijk wel. Word je in ISIVers daar uiteindelijk beter van? Want het is minder flexibel. Elke ondernemer die klaagt dat het moeilijker is om mensen uitziens te krijgen als om ze inziens te krijgen. Ik kan me best voorstellen dat het maakt je minder wendbaar als bedrijf. Ja, maar dan hebben we de afgelopen 15 jaar wel werkt om het gezond mindset van het bedrijf. We hebben een flinke buffer. We kunnen dus iets permitteren. Dat is de basiswest. Wij vinden dat we nou iets waarom dwang kunnen en moeten. Klinkt als een luxe positie, haast. Een tamelijk redelijk luxe positie, maar
er zit ik een flipside aan. En die flipside is, dat het krijgt ik weer een positieve spin-off. Daar ben ik van overtuigd. We hebben nog steeds een relatief hoog ziektepercentage in de hele sector, maar ik binnen Arriva. Als we hier werken gaan, heeft dat zonder twijfel invloed op het ziekteverzuim dat het naar beneden gaat. Dat ben ik van show. Dat is dan het beetje financiële extra positieve spin-off wat je daaruit krijgt. Het is net als drijfveer is. Iets drijfveer is echt die sociale smoel naar buiten daar. Maar dit heeft zonder meer ik een positief effect. Daarnaast, verste mensen, dat zijn wel ervaren krachten. Ja. En ervaren krachten zijn uiteindelijk, als het gaat om kwaliteit van de dienstverlening, een steviger basis dan permanent rolerende mensen. Ja, maar ze kunnen gemakzuchtig worden of dwars worden of net met die presteren van vernijing. Ja, maar dan is dus de leiding van desbetreffende werknemer die dan op moet treden. Ja. Dus je maakt het jezelf moeilijker, feitelijk. Wat ze? Je maakt het jezelf dan mooi, feitelijk moeilijker. Ja, maar dan moest je zelf niet altijd een moeilijke of makkelijke maat zien. Nee. Je moet elke keer wel uitdagingen zien, maar elkaar om het bedrijf uiteindelijk beter te maken zien. Ja. En het is onze uitzoeking als leiding dat deze dimensie er aan toevoegen het geheel beter maakt. Misschien kost het een beetje geld, maar imago is ook wat wurg. Ja. Als we in Den Haag zitten en het imago van het bedrijf is net zo positief, dan kost het toch meer moeite om dingen bewerkstelligd te krijgen dan dat het imago van het bedrijf beter is. Dus die vruchten kisten van plukken hoofd. Ja. Hoe groot kun je worden in Nederland? Want je zullen nooit 100% van de markt in hand krijgen. Daar ben je volgens mij zelfs wettelijke normen voor. Hè? Je moet maximaal... Nou, echt wettelijke normen binnen net voor. Er zijn wel kengetallen. Connexie net ooit een marktaandeel van 60%. Nou, dat is toen goedkeurd. Dus dat is sowieso een norm die acceptabel is. Arriva zit nog lang net op dat percentage. Waar zit je hem op? Als het gaat om de totale markt van bus en trein wat in de onbesteding geweest is, daar zitten wij mooi Limburg bij op 38%. Okay. Daarmee ben we op dat moment wel de grootste van de betwistbare markt worden. Maar dat is nog lang net het percentage van 60. En daar wil je hem net aan? Nee, wij willen net gericht aan naar zulke marktaandeel. We hebben een bepaald DNA met het bedrijf, zeg ik. En in dat DNA zit de manier van werken opsluiten. Er is altijd een risico dat een groei van een bedrijf dat DNA ontasten gaat. En één ding is zeker, op het moment dat er een gevaar is dat dus DNA ontasten wordt, dus echt het Arriva-profiel wat we hebben, dat betekent kwaliteit leveren, op een centen letten, goed voor je personeel wezen, dat sociale aspect. Maar hoe gaan we met elkaar om? We zeggen elkaar de waarheid, maar we beginnen niet lullen maar poetsen. Dat geheel zelf problemen oplossen. Dus een onderdeel van uw DNA. Net als een probleem op die tafel krijgt. Maar dan is het beter liefder worden, want dan wordt het alleen maar beter en makkelijker. Ja, maar... Is er een soort van ideale grootte of ideale schaal? Nee, maar voorlopig gaat die groei net ten koste van uw DNA. Oké. Zodra... En omvang is continuïteit. Hè? Ja. Als het heel lief is, dat heb ik ooit mooi maken. Dat is het enige lang niet. 2009, dat weer de echte periode. Toen reken je hem gebied kwijt. Toen rekken we een heel groot gebied kwijt, een kubus, Groningen-Drenthe. Ja. We hier de echte kritische omvang te pakken. Ja, hè? Nog liefster worden, dat zou eigenlijk moeten betekenen. Ik heb nog wel verder, maar uw overheadapparaat erbij. Dus je moet altijd oppassen dat je net te lief wordt. Ja. Die omvang die we nu hebben, zorgt voor een stuk continuïteit. Ja. We hebben tot en met zeker 2023 zonder enige zorg die markt bedienen kunnen. Is er een omslagpunt? Als zoiets van, groter als dat maar we net worden? Of Ja, is een getal of is het een soort van organische ontwikkeling? Eigenlijk ben ik zelf wel een beetje verrast. Ja. Want we zijn op jouw keer zo groot als 4 wielen. Ja.
ik ben best wel een beetje verrast. Dat komt omdat je hem een stuk Friesland weer ompakt ha, omdat je hem Veolia, Limburg en Brabant ompakt ha. Ja. En wat nog meer? Gelderland en de Vierten en Zuid-Holland. Oké. Hele grote contracten in Zuid-Holland, grote contracten in Achterhoek, Gelderland en in het zuiden. De hele provincie Brabant, de hele provincie Limburg. Ja. Die telt al mooi, want is die al in uitvoering? Want dat nee, die begint op in dit december. moment toch? Daar zit op 38. Ja. Tellen we Limburg net maar zit op 31%. Oké. Maar nogmaals, ik ben verrast dat die groei uiteindelijk uw DNA nog steeds net ontasten heeft. Maar het is wel een permanent punt van aandacht. En hoe meer is dat? Is dat onderbuik en natte vinger? Nee, dat is net natte vinger, maar dat is wel intuïtie. Ja. Onderbuik vind ik een verkeerde kwalificatie. Het is intuïtie, het is zen, wat gebeurt er? En we hebben echt wel momenten gehad dat ik denk, nou, ruis we de greep op het geheel kwijt. Er gebeuren dingen die passen helemaal niet meer bij u. Ja. Nou, dan hebben we daar het management vervangen en dan draait het toch de goede kant op. Ja. Maar nog steeds is verdere groei mogelijk, in mijn optiek, zonder dat het dat DNA ontast. Maar we zullen daar wel heel alert op wezen. Ja. Want daar ben ik eigenlijk, ik vond het meer trots op. Die omgang met elkaar. Als ik zo wat voor respons we krijgen in Limburg de afgelopen weken. Toen we begonnen doen, die hele sessie, hebben we 6 personeelssessies aan daar, van een paar uren. Toen we begonnen, kregen we een hele grote petitie overhandigd. Van bezorgd personeel, dat naar Arriva moest en wat gebeurt er met ons en we hebben het nu zo goed en hoe komt dat? Maar je hebt toch die chauffeurs natuurlijk ook wel wat om. Ja, misschien net, maar toch dat gedonder altijd maar die concessies. Die buschauffeurs die maken iedere keer weer van hier naar maatschappij naar de oren, die vregen er helemaal om. Ik kan me best voorstellen dat je peer hier bij Veolia zit en dat denk van ja. En nou kom ik dus in weer bij een oud bedrijf. Hoe zit het dan met mijn rechten? Hoe zit het dan met mijn salaris? En dat soort dingen. Toch dat er scoot wordt steeds bij die concessies. Neem je hem nogal een voorschot op het incasseringsvermogen van die buschauffeur natuurlijk. Ja, ik bagatelliseer dat net. Ja. Ten meer omdat de meesten dat ik net wen binnen. Ik kom wel uit de sector, de bouw, waar van tijd tot tijd de bouwvakkers net wisten of ze 3 weken nog wel werken in. Ja. En als ze dan werken in, dan waren ze niet eens weer iets eens van Heijmans, of dingen ze weer een klus voor die, weer een klus voor die. Alles is relatief. Als je hier bij u een concessie winnen, dan heb je voor het zien hier dezelfde werkjouwer. Ja. Dat is in een bouw volslagen onmogelijk. Ja. Desalniettemin, ik zeg, je moet alles wel. Maar in de standing voor waar die meesten met de muizen krijgen. Ja. En dat snap ik wel. Net iedereen is dat wend, wat die bouwvakkers wend binnen. Namelijk steeds maar weer hoppen en maar onzekerheid over die toekomst. Ja. Weer een hier-werk en dan is de volgende klus maar weer hopen dat het bedrijf een klus wint. Wat doe je dan? Was dan een koffie? Huh? Wat doe je nee, dan? dank je. Wat doe je dan? Wat wetter. Was dit zo wat drinken? Ja, wat wetter. Ja. Ik had dat denkje dan net vult. Ik zal even... Want we hebben betocht dat we hier water in doen, dat we dat tappen kennen, maar dan mag deze zeker, maar even vult houden. Wacht even, ja. Maar wat doet dan om die chauffeurs uiteindelijk enthousiast te krijgen? Is dat een charme-offensief op het persoonlijke niveau? Of is dat zeg maar heel rationeel van dit ben je jochten en dit is wat we in bier, dat ze op basis van feiten achter die krijgt? Nou, het eerste heeft absoluut overhand. Ja? Ja. Dus de personeelssessies die we achter de rug hebben, dat is voor een heel groot part. Het vertrouwen van die mensen winnen. Ja. Vertellen hoe wij werken. Dat heeft ontegenzeggelijk ontzettend mooie kanten. Ja. En ik heb zo nu de respons van die chauffeurs die wij ook krijgen, dat die zorg die ze in eerste instantie hier met die grote petitie, aan het eind van die sessie voortgenomen weer. Ja. Dus dat werkt ik. Charme en charisma. Ja, maar vervolgens zit er natuurlijk ook voorbij. Ja, we hebben dus eigen regels. Ja. Het is net in de woorden vrijheid, blijheid. Nee. Organisatie, in tegendeel. We hebben een strakke discipline. Maar onvult maar toch wel een heel soort vrijheid die iedereen krijgt. Ja. Misschien denkt het wel. Ja.
Maar de menselijke factor is belangrijk. Ja, dat De is charme ontzettend. en ik ga eerst een wetter van die. Als de moana als jongen, in een hele mooie volle moana kan, dan krijg je even het licht. Hij is intussen knik weer voort. Die zit Oké, daar. Had ik het zicht erop, Hij zo is direct weer even voort, maar er opletten. zit niet een hele mooie volle moana. Hey, en kun je dat leren? Dat soort charme praktijken? Of zit dat gewoon in die? Had je dat altijd gewoon? Nou, dat vind ik... Had je er trucjes voor? Nou, trucken gebruik ik nooit. Nee? Nee. Dat ik net het volle over mezelf hebben, maar ik hou wel eens... ik weet één ding zeker. ik Ik hou- probeer echt altijd mezelf te wezen. Ja, En open en eerlijk te zeggen hoe de dingen zitten. Dat is net altijd een prettige boodschap. Maar wel vooral, denk je, met Alsjeblieft. respect voor iedereen. ja. En dat komt toch wel oer. Ik heb de indruk, maar misschien had ik dat helemaal mis, dus corrigeer me maar, dat je toen de financieel directeur wist, en daar zit je natuurlijk ook volle meer op zo'n rationele hurde positie, komt ze op een gegeven moment die bloed wil drinken in de moeilijke tijden. En toen was de algemeen directeur, en volgens mij had ze toen gewoon gedacht van, bliksem, maar al die cijfers en al die ratio red ik het gewoon net. Ik moet mezelf eens allemaal wennen om het oorzaak te pakken. Had hij dat heel bewust gerealiseerd, of net? Nee, dat is absoluut net een feit. Nee? Nee, dat klopt net. Nee? Nee. Want in die periode dat ik ben, even zeggen, dat moet 2008 geweest hebben dat ik begonnen ben als Ja. CEO. Ja. Maar ik ben voorzitter van Snitswiet Zat geweest. Hè? Ja. En dat moet geweest hebben volgens mij van 2001 tot 2011, vermoed ik. Ja. Zo, ik weet het niet meer precies. Ja. Maar in 2010 ging ik als voorzitter van Snitswiet Zat echt net zo acteren als CFO. Nee. Dat was een hele bewuste rolverdeling tussen de toenmalige CEO Ja. en mijzelf. Ja. Er moest een good guy en een bad guy komen. Ja. Er moest wel iemand wezen die slechte boodschap ik bracht. Als financieel directeur Ja, en wist dat al is- bewust de bad cop. Ja. Ja, en daarvoor wie ik al die CFO wees. En dat is toch vaak de rol van een CFO. Ja. De CEO kan nooit de bad guy wezen. Er moet iemand wezen die, zodra er een hudde was gebracht wordt, het toch nog iets, Mhm. een beetje Mhm. auszwakt of iets nuanceert. Als de CEO een knalharde basket brengt, Ja. dan is er niemand meer die de zaak nog iets kan neutraliseren. Nee. Dus wij hebben die heel Gewoon bew- speelt hij good cop, bad cop. ja, Uiteindelijk. dat weer toen wel de reden, ja. Ja. En wat En ik vond het net erg, ik vond gewoon dat het moest. had ze van genoten? Nee, ik ook net. Nou, Ik kan me best soms voorstellen weer dat dat wel het heel best leuk is. aardig. Het is, Ja. zeker als je wat jonger bent, is hier en daar wat uit de heup zit ik net verkeerd. Nee, hè? En ik wel eens leuk. Ja. Maar op een bepaald moment, als wat ouder wordt, dan krijg je er nog wel van, volgens mij. Maar Volgens mij vies dat gewoon leuk. Ze nou dan nog steeds om het in de heup te shit. ja, maar net sorry. meer binnen het bureau. Dat Nee? ik dan ergens hoors, bijvoorbeeld in Den Haag eens even. Ja. Ja. Een losse vlotter, los ditten. Ja. Ja. En dan komt de bad cop weer even naar boven. Ja, maar dat is dergelijk nodig. Ja. Want dan moet wel zo nu en dan nog eens even de boel opschud worden. Ja. Om te voorkomen dat het weer indut. Ja. Er moet toch een heel soort verhorie in dit land op het gebied van de organisatie van het openbaar vervoer. Ja, wat dan? Ja, ik vind per definitie verkeerd dat er in een onderneming Ja. onderhands dat contract krijgt.
Maar even los daarvan. Even los van, want Dat heb ik principieel zin. Dus zolang dat het geval is hier, dan bloot hij in vechten. Maar daar komen we straks nog even verder op natuurlijk. Maar hoe veel beter is de maatschappij mooi commercieel hier meer vervier? Had ik het even vergelijken met in mijn jeugd de Fram. Nou, dat is volgens mij een inkopper. Ja? Ja. Nou, doe maar. Een makkelijke vraag kan ik krijgen. Nou, kom maar. In 2000, Ja. als je zegt wat toen de kwaliteit van de dienstverlening weer, Ja. wat de kwaliteit van het materieel weer wat over de dieken riet Ja. en wat op het spoor riet, Ja. hoeveel yield er echt verbrand waren, ontoonbaar is. Nooit dat hele systeem van marktwerking introduceerd is. Dus commerciële bedrijven de kans aan om een stuk van die markt te krijgen en te exploiteren. Wat er sindsdien is gebeurd. 3 jaar in dit land, fonkelije bussen, Ja. nije treinen. Gebieden die compleet isoleerd zullen worden van treinverkeer. Die hebben nou het beste treinverkeer wat geboden wordt in het hele land. Het regionale spoor. Het zijn legere kosten dan toen. Dus meer, soms zelfs in plaats van geen wol meer vervier, maar nieuw materieel. Volle betere dienstverlening, de punctualiteit. Maar er lieten nou toch net meer bussen op plattelandsgebieden als de Fram vroeger, die ene hier in Zantig? Nee, maar we rieden nou wel waar mensen vervoerd worden in plaats van waar lucht vervoerd werd. Dus er binnen hele innovatieve concepten in de markt. Oké, maar dat betekent ik dat werd minder mensen werden dat die mensen aan de klos binnen, als ik die redenering volg. Ja, maar als de mensen de klos binnen, dan komt het ik tot uitdrukking in legere tevredenheidscijfers. Dat is het zo. We slagen er dus in om een conceptdeel te lezen wat toch iedereen tevreden, net iedereen, wat het overgrote deel tevreden stelt. Ja. Maar legere kost, maar legere subsidies dus. Ja. En nieuw materieel. Dus milieuvriendelijk en noem maar op. Ja. Dat is echt een wereld van verschil. En ik ben er van uitzoeken. Sorry, kost het de maatschappij minder of kost het mij als busreiziger minder? Maatschappelijk gezien kost het sowieso minder. Ja? Ja, dat is een ding wat zeker is. Maar wat is nou de waarde van een beter product? Ja. Dat is een positieve spin-off. Dus de kosten meer leeg en de kwaliteit van de dienstverlening is beter. Ja. Dus, zowel economisch als maatschappelijk, ben we er sprongen op vooruit gaan. Ja. Dat is overigens iets wat behalve de SP niemand ontkent. Sprongen op vooruit gaan. We reden nog steeds in trein, ijzer op ijzer. 19e eeuwse technologie. Zag het die sprongen net vooruit, toch? Nee, maar een mooie bus, een nieuwe bus had er mooi uit, maar IB4 is toch net een sector die sprongen vooruit gaat op het gebied van technologie of vernijing of creativiteit. Nou ja, als je naar de manier waarop op dit moment die reizigers bediend worden, als het gaat om invullen van hun, wat dan met jou wordt die mobiliteitsvraag, dat vind ik echt sprongen vooruit. Ja? Ja. Ik ken nog wel eens, dan hoor ik ergens een presentatie en dan pak ik een foto uit die tijd, dat weer een foto uit de NRC, waar gepubliceerd wordt een artikel hoe in, volgens mij moet het 1998, 1999 geweest hebben. Ja. We rijden reizigers voor een loket staan te wachten. Waar 4 loketten staan, waar 1 loket open is. Ja. Daarachter juist massa's mensen rennen die alles doen behalve die reiziger in die rij ten dienste Ja. Dat is compleet verloren. Ja. Maar, maar wie dat de norm destijds? Wie dat de standaard? Dat wie de pikt norm. natuurlijk een exemplarische foto eruit. Ja, maar dat wie wel echt een norm vind. Ja, hè? Ja. En dat zou verder en verder en verder uitglieden. Ja. Als je net nieuwe bedrijven krijgt in zo'n markt die dat een halt keren. Ik ben een absoluut overtuigd aanhanger van een systeem van concurrentie. Ja, hè? Zonder concurrentie, dan valt iedereen in slaap.
Mooi concurrentie, scherp je elkaar, kom je tot betere Hoe dienstverlening. kan het dan dat concurrentie op het spoor een imago had? Dat thema had een imago van puinhoop. Het gedonder tussen ProRail en NS en het gedonder met HSL. Volgens mij, ik jij vaak verhalen, maar misschien toch uit de linkse hoek, dat zou kennen. Van het is er al je net beter op worden eigenlijk sinds wij die markt liberaliseerd hebben. Nee, Of laat dat door een NS? Of laat dat omdat het nog net 4 nog vercommercialiseerd is? nee, omdat een weg omheen natuurlijk nooit recht omheen giet. Nee. Dat biedt maar pieken en dalen. Maar ben Daar je niet binnen bezig? ProRail heeft maar de hele marktwerking aan zich niks te maken zien. Nee. Dat is gewoon een ontwikkeling waarbij de eigenaar van het spoor en de beheerder van het spoor loskoppeld wordt van degene die er doorheen rieden. Mhm. Dat heeft maar marktwerking niks te maken zien. Dat is gewoon dat net alles onder een paraplu komt. Hm. Maar de echte marktwerking zit erin dat verschillende bedrijven met elkaar moeten concurreren om oer dat netwerk te mogen rieden. Mhm. En die kwaliteit van die dienstverlening is omheen gegaan. Daar heb je wel bepaalde extreme uitwas. Die HSL is er een fameus voorbeeld van natuurlijk. Maar dat heeft helemaal niks met marktwerking te maken zien. Dat heeft te maken met de manier waarop dat hele proces toch in dit geval, ik wil net de volle naar de NS wijzen, maar toch in je bedrijf compleet ruïneerd is, dat proces. Ja? Die parlementaire enquête, Ja. ik ben er zelf wel onderdeel van geweest, hè, maar als geïnterviewde. Ja. Maar ik heb orenmeesters jongen die interviewd ben, ik weer nog meer verbijsterd dan voor die enquête. Maar laat het aan NS of laat dat aan de politiek? Nou, de grootste verbijstering is toch bij mij ontstaan bij inderdaad degene die namens de Nederlandse spoorwegen interviewd waren. Mhm. Het totaal gebrek aan deskundigheid als het gaat om De onderschap. rekkensom, help me even hoe het precies hier. De rekkensom dat ze 100 miljoen per, ik weet het even net, 100 miljoen per jaar toch, waarom zie niet te kennen? Zit Ja, ik nou, goed? ze wonen er zo'n 170 miljoen per jaar voor betellen. Ja, Nou, wij hier en ik rekenen als Arriva, nou, we zitten nog net op een vijfde deel. je ziet op 30 miljoen, toch? Ja, de grote ambitie. Ja. Maar ik nog maar mits naar Maren omgeven, hè? Dus net 30 miljoen sa, nee, 30 miljoen mits. En Ja. de NS, die woont gewoon 170 miljoen zonder mits en maar. Maar zit er ook een prutsen zo aan het Nee. achter, dat kent toch net? Nee, want toch voor mij zeer een gewaardeerde CEO, voormalig CEO van Philips, Timmer, die heb ik uitlegd Jan Sjoen oer de beweegreden om 170 miljoen op tafel te lezen. En de beweegreden weer van het maakt het net zo vol uit, want altijd als we erbij in zitten, dan wordt er wel bijlapt. Dat waren zijn. Ja. Een voorzitter van de Raad van Commissarissen. Ja. Die gewoon zei van ja, ach, als we tekort hebben, dan lapt de financiën wel weer bij. Ja. Dus we gooien maar een bedrag neer. Dat betekent dus dat je net alleen nog een systeem compleet om zeep helpen. Mhm. Maar je brengt de continuïteit van het bedrijf in gevaar. Maar je toont ik nog eens een vorm van minachting. Vind ik in de richting van... Maar hoe is Iedereen- het dat je hem 30 miljoen kloppen? Misschien is hij wel gelijk, maar die 120 miljoen, hoe dat wel? Ik weet ik veel. Nee, dat Wist u er wist van dat die 30 miljoen van je hem klopt? Als ik achteruit zucht, dan wie dat bedrag zeker haalbaar. Want als juist wat het verlies van de HSL BV wie, dat komt precies in die orde grootte uit. Ja, ja. Dat wie het kwart wat bij moest slapt worden de hele tijd. Ja. Dus dat ziet net zo verkeerd. Dat klopt toch wel aardig. Maar de koers de NS wol, de koers die mensen wol, is dan oprecht verbaasd? Of is dat ik een onderdeel van het spul als het vast zo'n enquête is? Of was dat denk je van, hier kan ik eens even lekker uit de heup schieten? Nee, ik heb sowieso dat bij de enquête net hier. Het viewers spotten die de eigen. Ik had het zien. Nou, voel wel mooi van. Ja? Ja. Ik weet wel, De wat praat me- is zo afgemeten. Joegst antwoord op die vragen. Dat ik dacht, dat is een heel bewuste keuze om heel afgemeten een antwoord te geven. Ja. waarom? Er zit Er is er niet zo'n charme-offensief. Nou, als je charmant bent of wat je een goede werkjouwer bent, dan kun je in Den Haag ook wat een potje breken. Zoals er maar zo'n smile zitten hiest en dat uitline hiest en beste mensen
wie misschien volle beter geweest. Maar nu is het haast leuk te wezen. Tenminste, de zaak kwamen door. Ja, wel ingetogen. Dat weet ik wel zeker. Ja. En dat heel goed voorbereid. En een hele bewuste insteek kozen samen met een paar mensen die heel nauw met mij samenwerken. Communicatiemensen of financiële Ja, mensen? nee, communicatiemensen. Ja. De know-how van uw bot, dat hier ik zelf wel niet meer hollen. Maar de manier waarop je presenteren, daar heb ik echt mooi een aantal mensen goed oorlinks voor gehad. Maar waarom had je zo bewust verkeerd? Omdat ze afgemeten te Nou, doen, die omdat antwoorden? er zit een groot afbreukrisico onder zo'n parlementaire enquête. Mhm. Zowel voor het bureau als voor jezelf. Mhm. Pak alle parlementaire enquêtes van de afgelopen jaren er maar eens bij. En zorg er maar wat wordt nou steeds herhaald. Mhm. Dat zijn toch de mensen die tijdens dat verhoor uit de bocht vliegen binnen. Om wat voor reden dan ik. Of toch totale onkunde. Of zelfoverschatting. Of wat voor rare toestand ik. Dus dat risico dat hebben we dus terdege gerealiseerd. Ja. En dus op een, nou, bijna zeker voor mezelf, ongewone gedetailleerdheid voorbereiden van die enquête. Ja, ik pak hem er even bij natuurlijk. Ja, is oké. Dat filmpje. Ja. Maar, En dat betekent dus in dat hele spectrum, en achteraf ben ik daar hartstikke blij om, want wij hier een rustige, afgewogen, maar wel hele duidelijke antwoorden op de vragen. ja, Terwijl oren hier en daar toch wel redelijk uit de bocht vliegen. ja. Of wel liet zien dat ze er inderdaad totaal geen verstand van hadden. Oh. Ja, Of, maar de 16 charme net in. nee, maar dat wie daar ik absoluut net onder orde. Daar hier daar niks aan. Daar wie het belangrijkste dat wij lieten zien dat wij een professionele organisatie binnen. Ja. En weten we het hoe hebben? Zullen we zien? Ja. Ik wil net ook het goede startplak haaien. Oh, wacht, ik zet deze keer nog aan, dan gaan we beter lood. Hoe werkt dat ding? Ja, draaien op een andere manier. Ja, nou let maar even. Hij mag kennen, hè? Gewoon naar links of naar rechts. Ja, dan brek ik hem al. Nee joh, zelfs ik in het. Wat zuist? Ja, ik hoor het. Ja, Oh, wonderrugs dus. Ja. Ja. Alsjeblieft, ik had een Thank beetje you. vodka erin, hè? Substantieel hoger dan mogen we zeggen in de dubbele cijfer. Nou, als het model Waarom gaan we hier in doen? gevoelige informatie niet prijs. Maar duidelijk hoger dan 7%. Boven de 7%. Boven de 7%. Dat is gewoon niet heel lood is aanmaten. Even wat, ja? En het moet renderen, anders doen wij geen bod. Ja. Als we kijken naar de eisen van het kerndocument van de aanbestedingsprocedure, de zogeheten invitation to tender. Wat vond u van die eisen in die tender? Nou, al redelijk snel bleek dat de grens van 100 miljoen, het minimumbedrag per jaar, wel erg ruim gekozen was. Ja, kunt u dat eens toelichten? Ja, we hebben modellen waarbij we berekenen wat ongeveer de verwachte omzet kan worden. Op basis van een, vind ik, goed ontwikkeld model. En omzet moet toch vooral van de reizigers komen. En al redelijk snel bleek dat er wel heel veel reizigers moesten worden vervoerd om de 100 miljoen euro mogelijk te maken. Dus na een aantal weken was dat al wel snel duidelijk dat dat heel erg lastig zou gaan worden. Ja, eigenlijk zou je zeggen van... Het slaat nergens op die berekening van hem. Ja, op een onderkoelde manier, ja. Ja. Wist ik zenuwachtig? Op zijn dag? Maar dan wist wat er van aan ging het? Nou, ik ben gezond gespannen. Maar dat moet ik wel. Als er te relaxed tag is, Ja. dan leidt je een beetje zo'n zelfoverschatting. Ja, ja. Want daar zit net alleen nog zo'n interviewers. Nee.
Daar zit ik nog een 30-tal ambtenaren Ja. die elk detail weten. En die vervolgens via de iPad die vragen naar die zo'n meester sturen. Die ondersteuning heeft zo net. Mhm. Om die kant van de tafel. Nee. Daar is geen support. Nee. Dus alles uit de holle witten en spontaan reageren. Hoe lang gaat het worden? Een oeren, denk ik. Meer dan een oeren. Ja. En wat had het je hem opsmieten? Nou, dat moet nog blikken, want toevallig is komende week het interview, of weer een volgend debat in de Kamer. Ja. Hoe nu verder met de Vira. Ja. Ehm, En dan ben je even weer op oorlogspaard, toch? Ja, Mooi ja, ineens. het oorlogspad is Ja, niet helemaal het tuurlijk. juiste woord. Maar we zijn afgelopen weken wel bezig geweest om die lobby weer handen en voeten te gaan. Ja. Is dat omdat je hem serieus mooi wil willen aan die HSL? Of is dat omdat het eigenlijk een statement maatje wordt van dit moet anders georganiseerd worden, vrienden? Ja, dat laatste is minstens even belangrijk. Maar wil je hem serieus op die HSL rieden? Nou, als onderdeel van het grote geheel, ja. Ja? Ja. Als je Deutsche Bahn, dus moedermaatschappij, Ja. die riet al jaren maar volle succes in Duitsland. Dus dat kan heus wel. Maar Maar is het niet zo'n DNA en identiteit? En zo, dan denk ik net snel aan een HSL. nee, maar ja, we hebben die kennis en die ervaring binnen de company. Ja. Dus het is mooi om die te exporteren. En dat Jerk mogelijk te maken. Zo'n horeca, ben ik nog een keer belastingbetaler. Mhm. En als er voor zo'n miljard spoorluid en er riet een trein doorheen, dan baal ik als belastingbetaler ik. Ja. Dus ik vind het ook wel mooi dat wij dat dan wel invullen kunnen. Weer een oor dat kennelijk net koer. Maar ik vreeg me af of we die koers krijgen. Ja. Vervolgens vind ik nog eens een keer dat hele systeem eromheen oorsmut. En dat pakken we natuurlijk maar deze HSL-discussie in hier adem even mooi. Ja. Ja. En dat is onderdeel van het geheel. En dat is dan ik het voordeel trekken van Maar stel fouten die dat oren ze maar maken. krijgt, dan schrikt ze helemaal klem, of net? Anders zeggen ze van, ja, vooruit Arriva, hij is VM. Ja, makkelijk zult het net gaan. Maar als het Saphir is, dan zorgen wij zelf wel voor dat die voorwaarden zodanig binnen dat we het weer mensen kennen. Want wij lieten dus reputatie natuurlijk net. Te grabbel gooit of zoiets. Nee. Hoe gaat dat aan? Krijg je dezelfde soort aanbesteding als destijds? Of Nou, wordt het een hele andere procedure nou? Ik vrees een beetje dat deze regering de NS tegen elke prijs een beetje beschermen wil. Waarom? Ja, dat is toch wel... En is toch ontzettend op zijn smol in daar. ja, maar ik denk dat... het huidige kabinet moet nog een jaar te gaan. Ja. Net het lef heeft om dat systeem nog fundamenteel te verhoren. Nee? Nee, vlak voor de verkiezingen. Maar het hoeft binnen niet direct naar het kleer te werden, toch? Dus na de verkiezingen een nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ja. Ja, denk ik ook zo. Nou, net gokken, maar het is wel bewust. Van ja, misschien dat nou net helemaal binnenhalen wordt. Die kans is net zo groot. Maar alles gaat stapje voor stapje. Mhm. En zolang er maar de trend is dat het naar boven gaat, dan zijn wij wel tevreden. De hele aankondiging van die strategiewijziging die de NS aankondigd heeft per maanden, dat is een stap in de goede richting weer. Ja. Van wat wij uiteindelijk als het beste model voor Nederland zeggen. Voor uzelf, maar ook voor de belastingbetaler en die reiziger. Wat is het grote visioen voor een openbaar vervoersmaatschappij? Wat zit je te wachten dan de komende decennia? Ik zou niet eens van, we reden nog steeds ijzer op ijzer. Victoriaans. Dat is toch, ik zit heel vaak, ik ben geen techneut, maar mijn verbazing naar trein te zien, dan denk ik van, dat is toch een stokoud principe om over verste trajecten, je kinderen net van, we rijden maar ijzer, over ijzer, het is zo oud materiaal. Dat hele treinensysteem, dat houdt dat stand? Nee, ik geloof echt niet dat dat systeem fundamenteel verhoort. De technologie schrijft wel voort. Ja. En dat betekent, net zo lange tijd meer, dan hebben we automatisch rijdende auto's natuurlijk. Zonder dat de machine, of in dit geval de chauffeur nog iets hoeft te doen. Ja. Nou, je kunt bijna op je klompen omvullen dat maar bussen en trein een vergelijkbare ontwikkeling zich uittekent. Die infrastructuur echter, die is zo ongelooflijk duur. Ja. Het zou dom wezen om die te vernietigen. Ja. En ik zie dat ik net gebeuren, dat er in hier zo'n hele nieuwe technologie ontstaat. Het gaat wel economisch
steeds efficiënter, Ja. economischer. Maar minder exploitatiekosten. Duurzamer, 100% zeker. Elke keer maar weer duurzamer. Maar die echte, dat hart, steeds maar die infrastructuur, die verhoort het net. Maar dat komt eigenlijk gewoon omdat wij daar gewoon op vast zitten. Dat is dan moeilijk om dat te vervangen. Ja, maar of te duur om te er is vervangen. geen vervangende technologie. Nee? Nee. Wat mogelijk ooit eens een keer gaat gebeuren, maar dat is het wel periodes van 20, 30 jaar. Dat is bijvoorbeeld dat gestapelde rieden. Mhm. 2 lagen Ja. dieken. Mhm. Ja, dan giet uw materiaal daar ook op beide kanten. En dan kist hoe dezelfde vierkante meter groen. Die kist volle effectieve weg gebruiken. Mhm. Maar meer materiaal. En misschien ik dan maar technologisch beter materiaal. Maar is dat het visioen van een vervoersmaatschappij of is dat een visioen van een autobouwer? Want we willen toch steeds meer uw eigen vrijheid in stand houden. En een auto is misschien ook een ouderwetse ding, want in de Randstad is dat ook al steeds meer in druk bebouwde gebieden dat de jongere generaties wel zonder auto kennen. Maar laat de toekomst bij die individuele manier van vervier of bij meer groepsvervier? De toekomst die leidt, dat als ik om mijn eigen baan, maar ik betrap me er zelf ook op, dat ik steeds meer en meer zo denk. De huidige technologie van informatieverstrekking, die is op zo'n hoog niveau. En juist dat de jeugd van Sint-Wurgen, wat dus de komende jaren de ouderen die worden, die ben net meer insteld op bezit. Nee. Die willen maar één ding, die willen op moment B daar wezen op een plek van bestemming. Ja. Wat voor middel daar ter beschikking staat, dat vinden ze via internet wel uit. Want internet jouwt per bestemming 4 verschillende opties. Ja. En er is hier bij vervier hiervan. Maar er is hier bij vervier misschien een schakel zien. Zeker een schakel, maximaal een schakel zien. Maar wel een schakel die bloot. Ja? Ja. En wij moeten als bedrijf ervoor zorgen dat we mooi blauw bewegen in die hele ontwikkeling, zonder dat wij straks alleen nog maar in opdracht van diegenen die het organiseren, maar rieden. Dat is dus een bedreiging voor u als bedrijf. Dat we net meer de organisator binnen van alles wat er zich afspeelt, maar dat we nog slechts degene binnen die, nou ja, omdat de Grutte, noem maar Googles en alle oorjongens, de mogelijkheid bieden volgens hun systeem dat wij dat niet een stukje mooi rieden. Ja. Maar zij hebben de opbrengsten. Ja. Ja. En ze ponden die opbrengsten weer naar willekeur uit, naar bedrijven als wij. Dat is feitelijk wat hotels, et cetera, al hoe komt, en taxibedrijven al hoe komt, terug die democratisering via internet. Nou, maar Uber Dat is en een maar ontwikkeling waar Airbnb. ze eigen absoluut niet van besluiten. Nee. Maar mooi moet ik in die beweging. Ja. En dat je eigen nuchterheid ik in moeten betrachten wat je onderdeel daar als bedrijf van wezen kan. Ja. Maar daar ben we heel nadrukkelijk mee bezig. Hè? Ja? Ja, tuurlijk. Op wat voor manier? Strategisch permanent. Ja. Maar wat willen we wel, wat willen we net als bedrijf? Als Arriva in dit geval. Ja. Welke rol willen we daarin vervullen en wat dat betekent, ja, dat is zo net vreemd voorkomen dat ik dat net helemaal prijs zelf voor de camera. Maar dan ben je wel kist die, als je in die functie, die Europese functie die het haast, kist die dan nog inspireren laten, zeg maar, omdat zelf zeg maar aan de bovenkant van die piramide zit. Ik jij nog wel eens iets van een directeur of van een of andere goeroe waarvan ik denk van hé, dat is een bespiegeling, daar heb ik nog nooit over dacht, zou ik dat ik eens naar mijn vak. Als het zelf helemaal bovenaan is, kist daar nog mensen vinden die van die met ideeën komen en met visies die zelf net heeft? Of mag je het al jezelf bedenken uiteindelijk? Als je uiteindelijk gewoon de top zit van een bedrijf, wordt dat van je verwachten. Ja, dat mag je het bedenken. En als je dat net kent, dan ben je die job onwaardig. Ja. Maar kist dat? Dat moet. En dat wil ik op oude rekenen worden. Ja. Dat wil ik. Dat Ja. wie in Nederland staat, dat is in principe natuurlijk ook aan de top van een bedrijf. Ja. Dan wil je oude rekenen, moet je oude rekenen worden willen op wat voeg je dan aan elkaar. Ja. En Maar dat is zeker in zo'n
boordroom is het vooral het strategische aspect. Waar je op afrekenen worden, terecht. Ja. Dus dan ben je net würdig om op dat niveau te komen. Maar dat vreegt het hele oren veerdigheden van een mens als operationeel directeur. Zeker. Ja. Ja. Hoe is dat kist? Ja, je bent een vervregen, neem ik gewoon. Dus er zit ergens wel iets van vertrouwen aan. Ja, dat is sowieso. Ik zet mezelf daarin deel. Dat doet een orde, hè? Dat doet de commissaris. Ja. Maar die test, die toetsen, en die schatten wel in wat is dan de strategische toegevoegde waarde van die persoon. Ja. En vervolgens moet ik dat weer maar zien. En maken ze dat in het vierde keer weer oppoepelen. Hoeveel tijd krijgt? Dat hing het helemaal van de ontwikkeling van een bedrijf al. Ja. Als Is hij van tevoren een doel en een termijn stelt? Dan moest bij die international board komen, maar dan willen wij binnen aflatiet deze ontwikkeling of dit van de ICN? Nee, zo werkt dat helemaal niet. Geen taakstelling om te pas gaan? Nee, dat werkt absoluut niet. Iedereen wordt in principe gewoon permanent beoordeeld. En daar wordt alles in meegenomen wat er op dat moment omstandigheden invloed hebben op dat hele proces van beoordeling. En daar wordt alles in ogen genomen. Als bijvoorbeeld een bedrijf financieel onderuit gaat, ik noem maar iets. Ja, dan is dat, dan kun je wel zeggen, ja, dit gebeurt en dat en dit. Dan is dat gewoon een oefening dan. Ja. Daar wil je op dat moment op uitrekenen. En dan is alles wat er omheen speelt irrelevant. Dan kun je nog zo strategisch visionair wezen. Maar als financieel een bedrijf niet goed gaat, betekent dat voor de leiding van een bedrijf dat er maatregelen genomen worden door de toezichthouders of de aandeelhouders. Dat vind ik dat meer dan logisch. Die risicopremie, daar wil ik voor betalen. Ja. Viel dat dan, omdat het zo'n grote verantwoordelijkheid is, als een hele grote druk? Of best dat moment al voorbij en best zo indekt en haast zulke goede regelingen dat je denkt van, nou ja, als het net lukt, nou ja, dan maar net. Nou, beide net. Die regelingen, die heb ik totaal, ik weet niet eens hoe die regeling eruit ziet, om heel eerlijk te wezen, want het interesseert me helemaal niks. Nee. Maar op het moment dat je zo'n vorm van reactie hebt, dan vind ik dat je een vorm hebt van blasé wezen. En dan ben je per definitie ongeschikt om leiding te jannen op een bedrijf. Je moet altijd een drive hebben. Die drive die moet er oprecht in zitten. En op het moment dat het idee is van dit en dat, zou niet stellen, dat krijg ik even bekroost. Maar dat komt snel genoeg boven tafel dan, wordt dat helder. En dan griept elke zichzelf respecterende toezichthouder in. En terecht. Een leiding van een bedrijf moet op en top gemotiveerd wezen en in staat wezen om zijn onderneming te inspireren, zijn onderneming een boost te aan en in de volgende fase te sleuren. En op het moment dat er zich voortkabbelend iets ondergang is, dan moet je ze direct vervangen. Want een bedrijf die met permanent... Ja, maar je kan niks zeggen van, nou ja, ik ben financieel onafhankelijk, dus ik vind het een mooie klus. Wat een voetbaltrainer doet, ik vind het een mooie klus, ik ga er zin in. Maar ik weet dat het risico bestaat dat er jou wel eens uitgekopt wordt. Dus dat is part of the deal. Dus ik zet me er wel voor de volle 100% in en ik heb mijn ideeën. Maar ja, ik ben ondertussen wel zo ervaren dat ik weet dat het misgaan kan. En nou ja, dat zullen we dan wel. Nou, het benadert het een beetje. Ja. Ik ben wel relaxed. Ja, hè? Ja, in dat geheel. Ik doe mijn stinkende best en vol gas er de hele tijd voor. Is het dan toch net oké in de ogen van degene die mij beoordelen? Ja, dan is dat zo. En dan accepteer ik dat ik. Maar vanuit een andere vertrekpunt. Ja. Ik ben op en top gemotiveerd om wat van de klus te maken. Ja. En als het dan misgaat, maar ligt ze om oorzaken op en top gemotiveerd, maar dat leidt net tot overstresste opstelling. Nee. Voelt hij nou net meer gestrest als een Ierlien? Of twee Ierlien? In geheel net. Nee? Nee. Ik net gewoon terug druk dat als die ene dag in Stockholm en de andere dag in Londen was. Nee, maar dat is een andere vorm van stress. Dat is meer ergernis. Dat is natuurlijk een absoluut een nadeel van al het gereis. Ja. De huidige omstandigheden in de wereld die zorgen ervoor dat iemand die een soort internationaal moet werken te maken krijgt met ontzettend volle, hele vervelende bijdingen. Ja.
waar het wachten op luchthavens. En maar waar fouilleerd worden en maar waar de boesten leven. En de riemen en de seconden. Het is natuurlijk een vernedering die elke keer toch wel tot een vorm van ergernis leidt. Bij mij wel. Ja? Ik weiger dat te accepteren dat ik dat normaal vind. En best er dan niks aan in die dan in een Riegen moeilijk begint het wandje en zo'n beambte? Of is het dan heel deemoedig? Juist net. Nee? Nee. Ja. Ik zeg hoe die meesten zeggen, het vuur de sloffen uit de scheen met rennen om al die zeurende zakenlui zo snel mogelijk terug te krijgen maar in uw streken en hoofden. Ja. Sterker nog, want we Tietselien weer sprake van mogelijk staking op Schiphol werkonderbrekingen van personeel wat die meesten door die sluizen moet jagen. En toen zei ik even dat ik echt begrip hier voor hun acties. Ja. Want ik had er nog de mogelijkheid om overal een beetje langs te rennen, maar die passenboel en die frequent flyer toestand. Ja. Maar die rijden ernaast, er staan meestal een oorloeren te wachten en te kreunen en te schelden en te tieren. Ja. Dat het zomaar hoe komen. Dat die meestal op een bepaald moment zeggen, wij hebben werkdruk, dan heb ik er echt respect voor of begrip voor. En dan zeg ik dat ik hun actie eigenlijk terecht vind. Hoeveel nadelen ik er dan ik ben van, omdat ik even moet wachten. Maar ik snap het wel. Ja, hè? Ja. Desalniettemin is dat onderdeel van mijn dagelijks bestaan. Een van de minst plezierige, ook eerlijk daar. Ja. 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 Maar, even waarom met die stakende buschauffeurs. Snapt hij dan ook wel en vindt dat goed dat hij dat doet? Want ik had dan ook wel eens, maar misschien wie dat nog in die functie van financieel directeur, het idee dat dat soms echt leuk om worden kost. Van god, daar ga je de mensen met de zeuren. Nou, dat is net zo. Nee? Ik weet trouwens overigens toen wel CEO bij die grote staking. Ja. Maar ik vond het heel vervelend. Maar ik zie wel wat er omheen gebeurt. En dan snap ik wel waarom mensen zo reageren. Waar ik minder begrip soms voor hier, ik zeg dus met nadruk hier in die tijd, is de manier waarop de leiding van de vakbeweging dit proces stuurde. Want? Waar soms dan middelen gebruikt worden waarvan ik zeg, dat mag net. Dat giet alle... dat giet grenzen hoor, dat mag net wel. Wat gebeurde er dan? Als je zo op de persoon speelt dat ik thuis bewaking nodig heb, dat vind ik over de top. Ja, maar dat spelen toen wel weer echt op een persoon. Terwijl wij natuurlijk, ik gewoon het belang van ons bedrijf verdedigen, wat op dat moment in sfeer waar wie. Wie in het dikke concessies verlen en de kosten van de diesel die knalden omheen. En de subsidies die wij kregen, die gaan net na van allemaal omheen. Terwijl we dus al in sfeer wie zitten, knalden de kosten voor de dieselprijzen omheen. En dan moest alleen ik nog weer eens een keer extra omheen. Dat kon gewoon het bureau net verdragen. En dat in de grieven, dat gold voor uw collega's even zo. En als dat dan vervolgens leidt dat men dat erg op de persoon richt, terwijl wij in belang van het bureau. Maar wat had een vakbond van reden om het op een persoon te richten? Want de vakbond weet al lekker goed natuurlijk dat het om cijfers en om ratio gaat. Die weet toch ook wel dat het net Anne Hettinga zijn humeur is die dat bepaalt? Nee, dat weet ik niet. Wat de drijfveren is, daar krijg ik de vinger net achter. En het is voor mij meer van dat ik de vakbeweging in die tijd, want ik heb het echt door die tijd, heel goed wist dat de bedrijven het hartstikke moeilijk in. En als je dat dan toch terugzetten, een staking kost ontzettend volle geld voor een bureau. Ja, dan breng je je wel in de problemen, nog verder in de problemen eigenlijk. En ik vond het jammer dat het zo escaleerd heeft in die periode. Ik weet dat de vakbond net leeuwde dat je met z'n zwier hing. Dat er iets van vertrouwen al. Wat dat betreft is het is alles wel transparant. Iedereen koersjen wat effecten wie en hoe de bedrijven ervoor stonden. We publiceren jaarrekeningen. Ja. En vervolgens krijg je dus dat het op de persoon spelen wordt.
En dat vond ik, nee, dat vond ik wel, dat hier net moeten. Wat er dan speel heeft, weet ik net. Maar het gebeurt wel. Wat weer het slimste moment op een gegeven moment stien er mensen bij de opstritten? Letterlijk Nou, bedoel ik van in door, van de hoes? Ja, dat weer dan aankondigt dat dat zou gebeuren. Ja. En dat weer inderdaad wel een dieptepunt, ja. Het gebeurde uiteindelijk net. Maar de moest die bewaking in die tijd nog even versterkt worden voor het huis. En ja, dat is natuurlijk net leuk. Dat zal niemand verbazen, denk ik. Best dan leuk of best dan bang? Al bang heb ik nog nooit geweest, maar ik vind het wel heel vervelend voor mijn familie, ja. Ja. Dat is wel mijn Achilleshiel. Mhm. Als in mijn familie komen, dan rekken ze me echt. Maar je hoeft natuurlijk net bang te zijn dat die chauffeurs bij die vrouw de keuken binnen springen en de boel in brommen steken. Of, Nee, maar die voelen zich toch wel bedreigd. Ja. Als thuis brieven krijgt, maar de meest verschrikkelijke dingen erin, dan kies voor 6 jaar, ze doet dan niks. Nee, maar dat overkomt je wel. En dat kies dan net helemaal. Nee, hè? Nee. Wat had toen niet in? Op dat moment? Toen ja, dus dat ze op die oude komen wonen of op die huis Nou, komen wonen. dat waar mij verteld, dat wist ik zelf natuurlijk net. En Dat wat wie had dat ze via niet? de bron, wie dat werd bekend werden. Mhm. En toen het gewoon de bevoegde instantie maatregelen om, dat wie in dit geval een burgemeester. Ja. Die heeft die bewaking via verscherpt. Zodat net. eventuele calamiteiten, dat er niks zou gebeuren. Maar voor een gezin is dat natuurlijk verschrikkelijk. Maar had Wat kiest een gezin er nou ontwaan? Ja. Wat ik in het dagelijks leven uitfret, Mhm. daar was ik niks met de meid zien hebben. Nee. En zij worden daar ongewild in betrokken. Maar wat had het bij mij veroorzaakt? Had op basis daarvan ik iets besluiten van je moet wat doorheen komen of nou moet ik Martij aan of nou moet ik juist nog hudden erin knallen het in die lui. Nee, Wat had het veroorzaakt bij mij? niks van dat alles behalve toch wel zorg voor de familie. Mhm. Maar uw opstelling heeft dat net verloren. Nee? Uiteindelijk hebben we een compromis bereikt met alle opdrachtgevers en met de bonden. Wat voor de bedrijven, voor iedereen die aan tafel ziet, een acceptabele compromis weer. We weer verder moesten, maar na zo'n periode van staking, dat weet ik dan nou, hè, Ja. dan is er wel een enorme kloof tussen werkgevers en werknemers ontstaan hier. Mhm. Voordat dat weer heeld is, daar gaat een lange periode doorheen. Ja. Van wantrouwen. Dan wordt het tijd voor een charme-offensief. Nou ja, dan moesten wel dingen wel om. Dat heeft trouwens in dit geval, wat tarieven betreft, niks met de maat zien. Maar je moet wel heel erg investeren om dat vertrouwen over en weer terug te brengen. Als ik twijfelen aan diezelf? Want het had een lastige tijd geweest, want het ging even net goed met Arriva in die jaren. Dan krijg je SOX. Je had op dat moment, dan kwam het nog vrij vers, is de algemeen directeur. Daar is nog dat imago van de bad cop als financieel directeur. Ik kan me voorstellen dat je of on jezelf twijfeling heeft, van ben ik wel de juiste man op deze plek, of dat een hoofdkantoor in Londen zei van Orne, are you the right man? Of net? Nou ja, alles, zeker in zulke omstandigheden, dan heeft een leiding van een bedrijf nauw contact met zijn toezichthouders en met de aandeelhouders. Die weten precies wat er gebeurt en waarom wij bepaalde stappen doen. Het wie ik net iets van Arriva zien, de vakbonden, maar het wie alle werkgevers in de vakbeweging, dus het wie wel heel collectief. Maar je ziet als Arriva in heel zwaar waren op dat moment. Daarna is die Arriva een groot probleem. Ja. En zeker in die periode is er heel nauw contact geweest tussen mij en de toezichthouders hoe nog verder. Ja. En ik heb toen, maar dat zit helemaal los van die staking, maar samen met misschien wel een plan in elkaar zet. Hoe wil je nog verder? Ja. Een onderdeel hier ik wezen ken van, wij stoppen hier in Nederland bijvoorbeeld. Dat is een serieuze optie geweest. Ja? Ja, zeker. Maar een van de opties. En had ik een optie geweest, we vervangen de CEO of net? Nou, dat ging ik zelf naartoe. Nee, maar Dus ik bepaal die optie net. Maar is het je niet zo van, dat moest ik gauw oplossen? Want we weten net zeker of dat wel een goede persoon op is. nee, ik heb het omgedraaid. Ja? Ja. Toen wij
Want dat wie eigenlijk net een nekslag, maar wel een gevoelige tik, voorzichtig gezegd. Ja. Het verliezen van die grote concessie om Cubus. Ja. Toen heb ik zelf zei van nou, hier ben ik geen excuus voor. Nee. Ik ga geen oorzaken aanwijzen. Dit is gewoon een gegeven. Als de toezichthouders nou vinden dat ik vervangen moet worden, dan heb ik daar op zich vrede mee. Dat snap ik. Ja. Want dat zijn gewoon omstandigheden waar je op die manier op moet stellen. En dan gaan we daar release over hebben. Dat is één kant, één optie. Mhm. Daarnaast heb ik een aantal volgorde dingen, want het is al een tijd heel geschoffeld. Volgorde, toen dat onbespreekbaar werd, dat doen ze echt net. Nee. Dan heb ik gezegd, nou dan maak ik een aantal scenario's. En die werken we uit. En dan maken we een keuze uit. En dat scenario waar wij in 2008 voor gekozen hebben is het saneren, maar parallel daaraan ik investeren in een aantal belangrijke ontwikkelingen om de verwachte groei die wij in de markt verwachten, om op het moment dat die groei zich voordoet, dat wij daar vol opspringen kunnen. Want domweg saneren, prima, dat kan iedereen. Maar als ten eerste bereidheid is om in een aantal onderdelen te investeren, dan is bij een opkomende markt, dan springt ze op die rijdende trein. En Dit is wat de generatie wordt even terugtrekken, hergroeperen, zodat we de volgende slag gewoon... maar parallel doen, ik durf investeren in een aantal dingen. Ja. En een van de belangrijkste keuzes die we toen maken hebben, is bewust investeren in een grote groep jonge, goed opgeleide, nieuwe krachten. Ja. Nijkrachten. Ja. Dat is een forse investering, maar dat betalen zich wel uit. Ga je dan nog buschauffeurs of ga je dan nog mensen op Nee. kantoor? Nee, in de leiding. Ja, ja. Indirect personeel. Mhm. En toen we dus daadwerkelijk nog eerder dan verwacht een aantal contracten woonden, toen hebben we wel een grote pool van meestenkleers die dat mooi eens oppakt hebben. Ja. En dat winnen van die contracten niet omzet hebben in daadwerkelijk succesvolle uitvoeringen. Ja. Achterhoek weer de eerste, Zuid-Holland vervolgens, daarna Friesland, Brabant al. Ook een beetje geluk en toeval, of is dat echt het uitbetaling van die keuze die je hem toen maken gaat? Nou, dat betelt het zich uit. Ja. Dat is een goede strategische keus. Wat mij voel, waar je verwachten dat die markt zich letter zou herstellen dan dat het uitkomen is. Dus dat we een maaivaller, een gelukkige maaivaller. Ja. Vervolgens dat we in staat wezen binnen om die contracten die we woen hebben op dat niveau uit te voeren, is ik weer een gevolg van die keuze om zo'n grote groep naar je meestal moeten trekken. Ja. Ja. Dus het is een zichzelf versterkend iets, maar elementen waar ik geluk bij heb met het. Ja. Ja. Is dat een cruciale fase in die carrière West? 2008, die periode? Of net? Of was het net een keerpunt of een moment? Nee, dat vind ik net. Nee? Wat had het meest ingrijpende punt van in die carrière was bij Arriva? Maar bij Arriva moet ik even goed nadenken. Vind je dat mooi? Ja, ik zie hem krijg al even wat feller dan nou. Ja. Maar wat had het meest indruk maken? Het ongeluk in Dalfsen? Of het heel positieve omstellen in de internationale directie? Of het waarom winnen van een stukje Friesland? Of het Vira-moment? Wat had het meest... Was letter in je moment waarom eigenlijk eerst? Je bent oud en alles verdwijnt uit je geheugen, maar welke bloot het langste hingen? Nou, dat is wel het meest... Het echte grootste moment van die 15 jaar is geweest het terugwinnen van het contract in Friesland. Ja? Waarom? Nou, omdat in 2005 wij op een hele onrechtvaardige manier dat contract verlenen hebben. Hoe staat dat? Het gaat er gewoon om geld, die horen we dan gewoon gegeven.
Ja, maar de concurrent die woon dat contract, Ja. maar erger dan een dumpprijs. Ja. Die had ik ontzettend vol ellende mee gehad. Mhm. Vervolgens waren er een aantal dingen die eigenlijk een heraanbesteding in die tijd logischer maken dan desondanks gunnen van het contract aan die partij. Mhm. Er is een ongeschreven regel bijvoorbeeld, hè, dat als je als opdrachtgever het gevoel hebt dat degene die het contract wint maar een Mission Impossible opzadeld wordt, Ja. dat je overgaat tot een heraanbesteding. Ja. In de bouw komt dat voor. Ja. De provincie Friesland hier in 2004, maar die dumpprijs met de zeven door een heraanbesteding. Nou, wij hebben daarop aandrongen. De toenmalige gedeputeerde heeft er net voor gekozen. Mhm. Omdat de concurrent zou van het kennen wel voor die prijs, neem ik aan. Ja, maar als vervolgens blijkt dat in al die jaren daarna geen enkele van die beloften komen weer, Nee. dan kun je je voorstellen dat wij als verliezende partij en degene die zich sterk in maken om toch die heraanbesteding te doen. Ja. Sjuggen bijvoorbeeld. Er is van 2005 tot 2012 geen één van die bussen die beloofd weer op de wijk komen. Nee? Nee, zo compleet nieuwe vloot komen. Ja. Niet gebeurd. U zonderingje daar. Mhm. Moest je voorstellen, dan riet er onder bij u langs kantoor Ja. elke dag al materieel dan beloofd is door de winnende partij. Dat is Dan zit je daar in Ljouwt of in Jereveen. Heerenveen. En dan zit die bussen daarin. Dan zit hij dat Arriva-gebouw. En dan En zit dan dus is er al dat, je connection bussen. ja, op zich, daar ken ik voor mijn leven. Ja? Natuurlijk wel, dat is inherent aan het systeem. Ja. Maar als wist dat het gebeurd is op basis van onterechte gronden, dan vind ik dat heel vervelend. Toen wij in 2012 die onbesteding woen en het Ja. contract terugkregen, Ja. dan vind ik voor mij het absolute hoogtepunt in de afgelopen 15 jaar. Hoe was dat viert? Nou, eerst maar, toen naar het bericht maar een soort van oerkreet, Ja. nadat de telefoon over snelheid weer. Wie dat echt een verrassing? Of Nee, het weer ook. hoog, want we weer in die stinkende best hier. Maar Hoe gaat het zo? Probeer me dat voor te stellen. Je brengt een bal uit, daar ben je weekendlang, misschien wel maanden mee bezig. maanden, ja. Rekening. Lobbyen. Nee, lobbyen maar helemaal niet. Nee? Dat was meteen... Kom, daar zit in die heren 17 en dan praat oh je ja, met nee, die. nee. En dan praat Ik zul wel uit. Ja? Ja, Echt weer? zodra de sterren fout in maken, is het exit, hè? Is het echt zo? Ja. Ja? Nee, er is niks geoorloofd. Nee? En dat is ook dom wezen, want het is niet nodig. Nee, hè? Nee. Het gaat echt alleen nog om ratio? Ja, maar dat kist ik net vertellen, dat kan echt net. Nee? Als de mededingingswet wat je rukzichtloos naleeft. En de onbestedingswet. En dat is ik prima. En ik zou me nooit bijzonder doen van domme dingen op dat gebied. Nee, hè? Nee. Maar het is ook niet Ding nodig. in fles en wien in kistjes verstuurd. Dat is helemaal, dat is zelfmoord. Maar, oké, je bent maandenlang daarmee bezig. Ja, Rekening. dan was het een bod. Ja. En dan zei het, nou, we gaan tot de bodem, maar er moet wel een rendement uit boven komen. Ja. En er wist nooit wat die... Had het echt in je bod of was het dan wisseljield? Als je denkt van, nou, ik... Nee, er zat een bod en dat moest er Uiteindelijk ga je verstand echt van. maar in je bod weg Ja. met de warmte. Maar ja, dat wist het wat die concurrent doet, hè? Nee. En En dan is het tandenknarsend wacht je? Of krijg je dan geen wel signalen van je zit wel goed en die zit... krijgt Echt, helemaal niks? Nee. Ik heb dat haast het voorstellen. Je krijgt echt geen signaal. Nee? Nee, Hoe nergens. lang wordt het dan? Nou, dat varieert enorm. Soms is het zo'n close call Ja. dat overheden weekend doen om die formele beslissing te nemen. Hoe lang had dit worden? Weet ik niet meer precies. Of er uitstel geweest is, ja of nee. Dat kan ik me niet meer herinneren. Maar, En dan komt letterlijk... maar dan krijg je wel een paar dagen van tevoren. Nou, wij nemen een besluit, 10 zie. Ja. En je krijg je 10 zie om 12 uur telefoon. Ja. Nou, dan is het, En dan bellen ze daar rechtstreeks op die 06? ja. Dat gaat net via... Nee, dat gaat oké. via je eigen centrale nummer. Ja. Aparte nummer wat daarvoor besteed is. Oké.
Nee, ze bellen, maar ik wil wel direct troffelboen dan toch hun. En waar belt hij dan? Een ambtenaar of de, Nee, dat is de de gedeputeerde zelf. deputaire zelf? In dit geval weer het Johannes Kramer. Ja. En die zei: hoi Anne. Ik krijg goed nijs als woorden van gelijke strekking. Ja. En ja, dan is het even onderkoeld en mooi en bla bla bla. En praat je pot. En dan luister je telefoon erop. En dan is echt een oerkreet, Ja? heb ik toen slaakt. Ja? Ik weet het precies, we zitten in de Heerenveen Skybox. Ja? Te wachten op het finale oordeel. Ja? Ja? En nou, toen kwam Is dat vanwege het rechtvaardigheidsgevoel of vanwege het belang van die concessie? Of is dat vanwege een in ieder geval vals Fries sentiment? Wat is het belangrijkste van die? Juist die combinatie van die factoren maakt het tot het hoogtepunt. Ja? Juist hoofdkantoor zit er Ja. in Friesland. Ik ben zelf een Fries. We hebben dat contract destijds op onrechtvaardige groen verlen, vind ik. Wij konden het winnen van het contract goed broeken in ons totale portfolio en ons groeianalyse. En als onderdeel ook weer van die ooit strategie die ik lanceerd hier, paste dit ik heel perfect. Ja. Dat weer een succes wat ik wel weer kon broeken om te bewijzen dat wat we uitzetten hier echt werkte. Ja. Dus die combinatie van die oorzaken zorgde ervoor dat het een formidabel... Want dan wist ik, hier komen meer achter ons straks. Op basis van... Nee, maar er wie al in voorgaan. Het wie net de eerste overwinning, maar er wie wel 12 treden in een rij. Maar het zorgde er wel voor dat we wel de wien in de zeil hier. Ja. Oké, en dan komt die oerkreet. En daarna de dronkenschap? Nee, toen kwam die oerkreet en ja, dan moest naar het provinciehuis, hè? Want dan is er een persconferentie. Ja. En ja, dan is die persconferentie en ja, dan gebeurt er van mij en zelfs een filmpje van. Dat is een van de video. Ja, ik heb wel even zien. Een van de videoopnames. Ja, vindt het tussen trouwens hier de koord worden of net? Nou, het valt me wel op, ja, dat het net helemaal, Nee. laten we zeggen... We hadden koord lucht in hong, want we zijn bang dat het oors te warm wordt zo. Maar we juist hier hebben we even een proefdraaien geweest en toen vonden we het koord worden. Dus we gaan een kacheltje ongerukt, dus die kan ik even omzetten. Ja, ik denk dat het wel beter dat is wel? voor we echt koud worden. Ja, precies. En als het even een boeten wordt of een frisse neus, dan zak je dat ik, hè? Ja, Dat is aan jou. We hoeven net niet genoeg achter elkaar te praten. Dus als staat van Bart ik lood leven en of doe me een kop koffie of een biertje of ik wil gewoon een boeten zien, dan kan dat. Dan zet ik het hier te kachel even om. En dat werd de warm met erop smaaien, want dan is het ekbaas hier. ja, maar ik heb het net heel snel koud. Oké. Maar dat filmpje, dat is vermoedelijk, ik heb het trouwens net al eens zo, maar dat filmpje is volgens mij over die persconferentie. Volgens mij heb ik die kleerst in. Even zien, ik wat hebben we hier uit. Dat is het Omroep Friesland filmpje, hè? Ja. Even kijken hoor. En die familie een beetje moeilijk toen ik hem eerst besef, maar misschien lukt het. Even kijken. Want toen... Ah, Johannes is ik een paar weken ouder, dus ik wel. Dan mag ik even zien ook om... Dat is voor mijn vrouw en mijn zoon, dat is precies wat ik zag. Ja, maar Ja. ik wil hem even op volle grootte halen. Kijk, openen met YouTube. Kijk, nou wordt het beter. Blierde gezichten op het provinciehoers van de Meetje. Dat ken ik Dit uit is die de zoon? oorlog, Arriva. Dit ben ik zelf. Processie ben Ah, ik zo. met weer Ja, dank Is het voor het nog zo lang? compliment. Dank voor het compliment. omzet. Even waarom even geven, nou ga ik een blunder maken. Dit is zo? Ja, ik zag het. Dit is die zoon. Dat is mijn zoon, dit is mijn vrouw, Ja. dit is mijn oorzoon. Dat is Roos, dit is mijn dochter. Maar, wacht even, hè. 450 miljoen euro. Nou best bij een persconferentie op het provinciehuis, Ja, puur zakelijk. Wat doen die vrouwen in Benen dan? nou dat is weer echt onvoorstelbaar. Is dat belangrijk? Voor Nou, mij, persoonlijk? nou ja, zie, we hebben de afspraak dat wij thuis net over werk praten. Althans net Arriva. Mijn vrouw die praat 100 uur door haar werk. Wat ik trouwens fantastisch vind. Wat doet zij? Zij is peuterjuf. En zij maar Op wel de praten over haar rinkelbel. peuters en Ja. dan moest net praten over die beurzen. Ik wilde net over praten. Waarom niet? Dan ben ik 24 uur per dag ermee bezig. Ja,
Ja, maar dat was toch ontladen? Dat was toch... Nee, juist net. Als ik van mijn werk thuis kom en ik Nee. zet mijn dingen, dan is het ik lekker om maar even... Tot Wie te nooit. kennen. Nooit. Nee? Nee. Wij hebben thuis nooit Oer Arriva. Interesseert het haar ik net dan? Ja, maar ze vindt dat wel, ze snapt dat wel. Ja? Ja, ik vind het mooi om haar verhaal te jaren over alles wat zij meemaakt. Ik heb diep respect voor de manier waarop zij haar tokootje runt. Die rinkelbel, Ja? die peuterspeelzaal. Ja? En dat vind ik volle leuker om te jaren dan mezelf maar te laten jaren praten. Dat doet de hele dag al. Maar zij zei toch van goh, en dan had je in Stockholm geweest en wat had hij beleefd? Of had een goed idee lanceren kennen? Of had dat vertelt ze nooit dus? Nee. Nee, En dat vindt zij ook net raar als ze dat net vertelt. nee. Nee. Ik ben al 20 hier bij elkaar en dat is niet wel lekker. Weet ze wat als directeur van Arriva is? Ja. Oké, maar dan ben je meer. Maar En nou mogen wat ze... natuurlijk gebeurt, Ja? niks menselijks is ik mij vreemd, Nee. dat zeker in ren naar die gunning, die bekendmaking, dat ben ik iets minder relaxed thuis. Die ben merken dat. Dan ben ik gewoon strontzaagrijnig. Nee. Iets gespannener en misschien wat iets korter, boem. Ben je nooit zagrijnig eigenlijk gewoon thuis? Dat is denk ik van... Of dat staat er ook best met Berlin of met mailtjes of dat is gewoon helemaal voor hun even net beschikbaar is? Nee. Is dat echt net zo? Nee, nooit. Omgekeerd. Ik snap wel dat je dat net zou wijzen willen, maar zo maar nou en dan dat ben je is- toch dat- gewoon zo? Jawel, maar het is wel eens bezet. Maar dat accepteert ik iedereen wel. Maar net... Maar Van nooit 2 helemaal- dagen. Nooit 2 dagen dat is net yes wat ze zeiden, omdat het samen met die... Oh, net die 12 uren. Nee? Nee. Dat gebeurt net. Hoe kan dat? Dat vind ik echt heel vreemd. Want ik vind Knop dat, omschakelen. is dat een gave of is dat, of is dat omdat dat leert haast van oh, dan hoor ik mijn huwelijk net doorheen? Of, Nee, maar dat is gewoon inherent aan een persoon, denk ik. Altijd zo geweest. Misschien wel genetisch bepaald. Mijn hart weer een hele relaxte man. Ja, hè? Ja. Maar, ik, Maar we zij merken ja. dat er iets... Ja. En ze weten natuurlijk van die gunning. Ja. Dat er zit te komen. En, dus zij leven heus wel mooi. Maar we hebben het er dan weer net over. We beginnen net relatief zitten zeuren van... dus hoogste... Wil ze weten hoe laat is dan die ding? En dan stuur je ons dan even een appje. Nou, toen die gunning dus aan, hij kunnen een appje sturen. En ik zie natuurlijk... Na die oerkreet wie dan net al mijn adrenaline uit mijn lief. Nee. En toen moesten we dus die persconferentie in. En Dat weer dezelfde dag? ja, diezelfde. Ik geloof dat Johannes mij 12 uur bellen of zo. En ik vermoed een uur of 4 uur moest de persconferentie komen. Wist de datum nog? Wanneer weet je het ongeveer? Nee, het moet 2012 geweest september of zo, denk ik. Maar dat weet ik niet meer precies. En ik ging naar die persconferentie en ik begin... Ik doe mijn verhaal, hartstikke enthousiast natuurlijk. En want dat gaat in het provinciehuis altijd in een apart vertrek. Hè. Ze hebben er een aparte ronde. Even wat Vlak- tolven, dat weer in tijdelijke denk ik. Nee, dat wie al... Kijk in Is nee. dat niet na? Ja. Oké. Ja, wie naast die kamer van Sint Jorisma, nou, die Ja. grote zaal daar. Ja. En ik ben in mijn betoog en ik ga die doorriepen. Ja. En ik zie wat verstrooid naar die door. Ik denk, wie... En dan komt ineens mijn vrouw Ja. en mijn treien nazaten. Oen, Tijdens die betoog. tijdens mijn betoog. En die was daar wat achter in de zeel Ja, aan de zijkant. voor het licht komen. Komen ze binnen? Nou, toen hiek ik het even te kwad. Ja? Ik moest echt even met de kop schudden om net het te brekken. Want die combinatie van adrenaline en alles. En zo'n onverwacht moment, want dan zie je het dus net onkondigd. Dat ze zo'n komen. Waarom dient het, denk je? Ja, dat is het ik maar. Ja. Het is een heel close teampje. Het in gaatjes. Ja. En- Maar ze weten net er echt mee bezig geweest. Nee, Ze weten misschien dat het belangrijk is, maar ze weten net wat en hoe. nee, maar ze snappen wel wat het belang weer voor Ja? het bureau, voor mezelf. Ja. En op hun manier voelen ze dat even merken laten. Ja. En dan komen ze binnen. Ja. Nou, ik heb me gelukkig al onder controle. En dit moment wat ik ben over... En dit weer nou, dat dus, wij, Johannes en ik, mijn verhaal indienen, Ja. kwamen ze naar Mita. Ja. En kennelijk, dit kan ik me trouwens net helemaal meer herinneren, maar
hebben ze me toen gefeliciteerd. Dus die fjouweren. Zijn wij even? Ja. Blierde gezichten op het provinciehoers van een beetje. Dat ken ik net oors, want Arriva heeft een concessie binnen met een waarde van 450 miljoen euro aan omzet. Want nota hier Connection, het grootste pad van het Frieske Iepenbiervervier in handen. En Arriva wie alleen nog op de Waardeilanden actief. En op het spoor vanzelfs. Maar nu pakt de vervierder een groot pad van Friesland. Waarom? In Noord- en Zuidwest-Friesland, op Schiermonnikoog en het Louterstedse. Ze winnen het van concurrenten Connection en Q-Bus. Dus hoofdkantoor zit in Heerenveen en als je dan een concessie in deze provincie winnen, je houdt dat wel een extra dimensie aan deze overwinning. Vooral ook omdat je in Aron die eigenlijk alles kwijtrekken binnen. Nou, alles nog net helemaal, maar wel een aantal concessies. En dat wordt altijd zeer, zeker als je hoofdkantoor hier ziet. Dus meesten die wennen er en die zullen het allemaal leedwezen noemen. Dus het is belangrijk dat we dat nou weer teruggepakt hebben. Alle chauffeurs van Connection gaan in mei hoer naar Arriva. En worden er 190 nieuwe bussen aanschaft. Boven dat zullen de stadsbussen ten op green gas rijden. En op Skier komen elektrische bussen. Over beloftes gesproken, na je dat ik invult? Zeker. Alle keer? Ja. Gaat alles op alles zetten om de concessie waarom te krijgen. En de provincie krijgt meer dan ze wonen. En houden echt nog wat geld door. Nou, wat er vooral uitsprong weer de prijs, maar ik heb een aantal andere criteria scoorde Arriva beter als de concurrenten. De concurrenten doen het trouwens een goed aanbod, daar kon ik heel goed naar zien. Alleen ja, Arriva wie gewoon de beste. Goed genoeg hiermee, dan hier eigenlijk leven nog wel meer bijvoorbeeld. Nee, we hebben wat meer gekregen dan dat we vregen. Ik zal net verhelen dat we hier scherpingskleuren hebben. Deze is voor u van eminent belang. We willen paradepaadjes hebben, dat bij multimodale concessies, gebieden waar we met treinen en bussen rijden. En dit is een van de gelegenheden die zich voordoet in de komende jaren. Dus we wonen pakken. Dus we hebben er op uw manier scherp, maar wel vooral voor uw kleur. Ja, dus wel wat minder verzinnen de komende jaren. Nou, dat zou ik net zeggen, want ik verwacht wel dat we meer reizigersverviering hebben. De nieuwe concessie gaat eind dit jaar in. De beruchte Frieskers, dat ze volle klachten nu winnen, verdwijnt dan uit het stripbeeld. Ja, daar is geen rouw over, maar wel. Nou, dat denk ik net, nee. Nou, Dat zijn lelijke dingen, hè? Hoe zit het met marges? Hij hem... Dat is natuurlijk geen cijfers, ja. Maar is het een markt waar het echt om decimalen van procenten gaat om marges? Of kun je samen 20% rendement uit een lijn halen of zo? ja, dat is uitsloten. Ja? Ja, dat zijn echt vertrouwde of acceptabele marges. Ja, wat is acceptabel? Nou ja, tot nota in lijn maar die eisen die uw aandeelhouders daarom stellen. Ja, en wat is dat? Ja, maar die percentages, die denk ik echt net voor. Nee, maar de openbaar vervoer, ja, is dat echt heel ingewikkeld en gaat het om 2-3% of gaat het om 10%? Ik heb geen idee, wat zijn marges? Nee, Of maar wetter? ja, Of iets anders? nee, wetter, dat is Ja. oké. Nog geen borrel? Nee, want ik weet dat het. Want na de borrel, dan vreeg ik wel om die marges natuurlijk. Ja, nou, van nooit zo vier komen dat ik denk. Nee, Maar goed, nee, sowieso. Wat de meeste mensen doorgaan binnen percentages van de omzet. Ja, En ik reken niet alleen maar, Arriva rekent alleen maar in percentages van de investering. ja, Dus afhankelijk van de investering. ja. En wij willen een percentage op die investering hebben wat in lijn is met wat gangbaar is in het economisch verkeer. Oké. En dat is Dus cumulatie. uitgangspunt is de kosten die ze maken en dan maakt 1-2-3% doorheen en dat is de inschrijving. En de kosten is investering in materieel en leenkosten, et cetera, om het spul rijden te laten en onderhoud. Ja, dat is wel een Klopt dat een beetje? erg summierde samenvatting. Ja, maar dan komt maar het, daarom zit ik dan net op komt die het een post. beetje- Ik denk dat nee, het maar veel dan te komt het een beetje wel op Ja. wel, ja. Oké. Neemt de kosten als uitgangspunt en dan gooi je dat doorheen. Ja, de investering is de grootste parameter. En daar moet een Ja, maar wat is percentage de investering? rendement. Dat bedoel ik, wat is de investering? Is dat de investering om starten te kennen of is dat... Want daarna heb je natuurlijk de troor in de kosten. Ja, de investering van in het materieel. Nou ja, Daar moet het rendement uitkomen. oké.
Ja, laten we een percentage oplossen. Dat is een percentage wat economisch verantwoord is. Ja. En is dat een model wat gangbaar is in IBV4? Of doe je hem dat hele oor zo horen? Of weet je dat net van elkaar? Ik weet niet wat Nee? er is dat. Nee, Nee, hè? echt geen idee. Nee? Ik zou wel eens het net vertellen was, maar Nee, maar wist ik het weet het net. Ik weet niet wat de concurrent doet. Nee. Dit is een model, dit is een oorpak die, ja, als je op bedrijfseconomie studeert, Est, Ja. dan weet je dat dit een hele gangbare benadering is. Ja. Wat ik me kan voorstellen wat concurrenten doen. Maar daar was natuurlijk wel eens een hoor, controller of zo, eens naam die het daarvoor bij Connection ziet of bij de NS of wat ik veel weer. En de juist wel eens hoe dat bij andere bedrijven gaat, toch? Nee, bovendien mooi die dat net vertellen. Nee? Ik vind dat ik onkies. Maar we hebben ik net dat soort transfers gehad. Nee, hè? Nee, Nee, nee. net op die functies in die hoek. Nee, nee. En op een feestje, mooi een borrel, mooi een collega-directeur van Veolia of wat het, ja die bestaat aan het meer, maar bij dat soort bedrijven gaat het ook net als derde oor van goh, wij doen dat zo en jij doet dat zo? Nee? Helemaal net, maar concurrenten en op feestjes zeggen het überhaupt net hoe het werk, bij voorkeur. Nee, maar ja, natuurlijk je recepties of je ontmoet elkaar in de wandelgangen bij een Vira-enquête of zo. Nee? Ondenkbaar. Omdat het nou dan is of omdat het tijd het interesseert? Nee, dat is not done. Hm. Dat heb ik nog nooit beleefd. Nee? Dat iemand ik maar een toespeling erop die of zo. Nee, hè? Nee, nee. En is dat overal zo? Wie dat in de bouwwereld ik zo? En is dat... Ik had er een oor beeld van. Ik denk van ja, het is een spelletje, maar stiekem weten we natuurlijk heel veel van elkaar. Ja, dat is absoluut niet apert onjuist. Ja? Dat klopt gewoon net. Nou, maar in de bouw, die heeft natuurlijk een historie. Ja. Maar je moet ook alles wel in de tijdgeest zijn. In de jaren 90 wie het zelf gewoon geoorloofd dat je met elkaar een zogenaamde rekenvergoeding uitprutsen en dat op een kostprijs zetten. Dat weer een systeem. Nou, later mocht dat systeem niet meer en dan gaat dat ik fut en ik ben er al wat uitwassen. Ja. Maar dat is al wel zo lang lean. Ja. Ik ben trouwens ook al heel lang uit de sector, maar ik ben ervoor uitzoeken dat ik in de bouw dat al lang uitbanden is, dat Ja. soort zaken. Als ik zin in wat eten, of een koek, of borrelnutjes, of we Nou, kennen... een borrelnuisje is altijd wel lekker. We kunnen kip curry bakken of dat soort dingen, maar dat Nee, kennen dat is ik wel, later of later. We kunnen tosti bakken. Borrelnutjes. Nee, nou, sowieso ben ik iemand die eigenlijk nooit snackt. Nee, hè? Nee, maar ik kon me wel voorstellen dat ergens na verloop van een aantal uren... Wij zijn baas. Dus daar moest je zeggen. Mooie borrelnutjes, fruitwezen, warm eten of ballen. Alles kennen. Nee, op dit tijdstip is een borrelnuut wel een... Ik weet niet eens wat het Vrij- tijdstip is. Hast je een horloge? het is een 11 uur. Oké. En dan zullen we even buiten. Ja. Je wist wat de dictie is om te plassen? Ja. Oké. Ja. En als straks van ik ga een jaar loeren mijn nog om te praten, ik zou die wel een keer weer omkomen. Ja, Ja, nou, als het een jel het wordt, dan moest maar even de troepen inschakelen. Want dan is er wat aan de hand. dan moest het zo weten. Ik zet hier wat borreltjes de hele tijd. Een borrel erbij ik of nog steeds wetter? Nee, nog mooi wat wetter. Oké, Ik weet net hoe dit lichaam zich op dit soort dingen reageert. goed. Ik zie ergens kaaltjes. Nou, ik zal even zitten. Sam. Ja, ja. Huh?
ben ik nu Oscar leert. Heel goed. Die koord? Nou, het Ja. hier toch koord, vind ik toch, ja. Ja, die kachel die begint aan zo wat te werken, denk ik. Maar het is wel mooi, vind je het? Ja, we kunnen wel even daar zitten. Zullen we eens proberen? Als het te kort is met z'n, ja? Ja, nou, ik ken wel Josko. Dus. Want we zitten daar wel mooi uit de wien. En dan doe ik een fakkels erin bij jongen. Je mag Ja. vast zitten. Maar je er een beetje expeditie Robinson van zo? Ja, wat omstandigheden binnen inderdaad zo dan ik wat barbaars. Zo. Bist zo'n natuurman hoor nog net? Rens wel eens gewoon zijn hoe van oren Ja, van mezelf niks. Ja, dat kan dan net. Nee, Bist uiteindelijk zelf dan net belangrijk? nee, echt niet. Nee? Wat voor genoegen hel ik nou bijvoorbeeld uit het feit dat het maar sneek weer zwart. Nou, een hele moeilijke periode waar ik heel veel tijd en energie in gestopt heb, maar een grote groep mensen. Ja? Ja. Het grootste genoegen vond ik dat de mensen rondom de club weer blijven hier. En zeggen hoe mooi het ging. En dat denk ik, nou, dat is. Dat, maar die bijdrage die ik daar aan de missie miljoen heb, dat zij er zo van kunnen genieten, dat geldt me het grootste genot. En dat is in mijn werk precies hetzelfde. Als ik zeg hoe die chauffeurs van Arriva, als die tevreden binnen, dan vind ik het prachtig. En dan doe ik het liefst even fut. Dat zijn een mooi feestje van. Is het echt zo? Dat is echt weer. En Het klinkt namelijk, ik word heel graag leeuwen, hè? En ik geloof die ik, maar het klinkt bijna als een sociaal wenselijk antwoord van ja, moet je er zelf maar een beetje of blijf zelf maar bescheiden, doe het maar van een oor, want dat is heel sympathiek. Dat is gewoon ook een heel sympathiek antwoord. ja, Maar als er net deep down, uiteindelijk is elk mens, ik, toch gewoon een egoïstische klootzak zo dan niet ik zelf genieten wil en zelf eens een keer denken wil van en ik. nee. Hast dat nooit? Nee, ik ben natuurlijk een vorm van egoïsme binnen. En dat betekent dat ik gewoon soms het gezin ondergeschikt maak zo'n belang van Arriva. Dat vind ik een vorm van egoïsme. Maar als het nou gaat om het genoegen en degene die heel dicht in mijn jongens zitten, die weten dat dat zo is. Dat is bijvoorbeeld mijn adviseur bij Arriva, adviseuse, die weet dat, die zit dat. Mijn vrouw weet dat dat zo is. En verder heb ik hoe weinig meeste verantwoording af te lezen. Dan moet iedereen zelf maar denken of je dat wilt of net. Maar dit is mijn oprechte innerlijke orde. Ik heb geen enkel lol, zelf succes, dat interesseert me net. Ik vind het mooi dat de dingen die we doen, oren lol hebben. Daar kan ik van genieten. En dat kan nog draaiwijzen om al die dingen te doen die het doet. Ja. En al die opofferingen. Ja, er zit nog wel een draai bij. Ja. Uiteindelijk krijg ik de mogelijkheden om dingen deel te zetten. En dan is dat weer dat genetisch bepaalde, dan moet ik er het maximale uit halen. Dan ken ik net dingen heel van. Nee? Nee, dat kan niet. Dan word ik super geïrriteerd. Maar dat geldt ik voor mijn omgeving. Als ik zeg dat mijn omgeving net het maximale eruit haalt, mijn band, daar denk ik best wel les van. Als ik zeg dat zij net het maximale uit hun talenten halen, dan word ik een narige pa. Ja? Dat is leuk vinden. Nee, ik vind het altijd, maar soms vind ik het wel leuk. Want het mooie eist dus eigenlijk dat zij diezelfde genetische bepaling hebben die Sto Dat had. zit er ik wel in. Ja? Als ze nou dan even net dan eens even op schudden worden. Ja. Maar uiteindelijk zeg ook, ik heus wel dat zijn voordelen wel heeft. En als nou een stakende buschauffeur of een vervelende Jereveen supporter in een moeilijke tijd, als die dan op die aankomt en eigenlijk merken lid van ik accepteer dit net, ik accepteer deze houding van die net, want eigenlijk zei hij ik geloof die net. Ik geloof net als dat in tegen bent. Die stakende buschauffeur in 2008 of die vakbond, die zei het eigenlijk van
bij Leeuwen net zo bot in die integriteit, want hij speelt spelletjes. En die supporter van Heerenveen, die vorig hier in die hele vervelende tijd bij die van de doors, die zei, wij Leeuwen die onheading aan net. Dat is net een integere man. Dat is uiteindelijk wat ze op dat moment zeiden. Wat doet dat dan mooi, die? Want Nou, je bent zelf zo van hoe het je ogen. Maar dat is wel een verschil. Er is maar die stakingen nooit zijn dat ze mij net loden of zo. Dat het net spelen. De wussen biedt toch onwillekeurig een soort van kop van jut in zo'n periode. Maar het is net zo dat ik ervan beticht ben dat men mij net loden. Dat is wat oors is, maar Heerenveen. Dat is natuurlijk een totaal apart hoofdstuk in de hele historie geweest. Wat dimensies hier die gewoon oncontroleerbaar binnen. Maar Riva had dat nooit spelen. Daar is die integriteit nooit in twijfel getrokken. Alleen ze vonden dat wij de verkeerde keuzes maken. En, Maar ik heb wel het gevoel bij die busstaking, of die periode, dat hij dat wel emotioneel rekken. Dat het net alleen nog, ik bij die net alleen nog om ratio ging. nee, maar het emotioneel rekken weer dat mijn gezinnen bij betrokken waren. Ja. Dat vond ik buiten proportie. Want ze mogen staken of ze mogen betogen wat ze willen. Maar dat moet je net bij mij in de achtertuin van letterlijk. Dat is nou dom, want mijn familie kent er niks van. Nee. En die hebben ik recht op hun eigen privacy en hun eigen leven. Ja. En mijn werk, die heeft er net bij. En dat mooie ik net, want dat is een inbreuk op iemand zijn privéleven wat compleet losstiet van het zakelijke. Dat vind ik onacceptabel. Ja? Ja. Maar die integriteit is nooit in twijfel getrokken. Nee. Bij Heerenveen, bij de voetbalclub, maar dat is een wereld, een totaal andere wereld dan een volle meer rationele wereld als het zakenleven. Ja. Die handel, een voetbalwereld, ja, daar is alles ongeveer geoorloofd. Ja. Inclusief het verkondigen van de meest grove leugens. Ja. Wat is de... Wat ik dus in het zakenwereld nooit ontref. Leugens om elkaar vertellen. Maar dat best toch geleidelijk in dat Heerenveen verhaal roegelen. Dat is al eens koft die skybox. Dus je bent als belangrijke sponsor ben je al behoorlijk belutsen bij die club. Dan kom je op een gegeven moment in zijn bestuursfunctie. Ik kan dan net zeggen van in zit ik in een wespennest en ik heb geen idee dat hier over normen heerst, nou zat ik dacht. Nee, maar dat is ik net in hier kom. Bij de ontraining, dat is toch een aantal factoren. En in die periode ging het vooral om de positie van de voorzitter natuurlijk, hè, van de dagelijkse voorzitter. Dat weer toen nog Robert Veenstra toestel? Of Nee, Jelko van der Wiel. Ja? Ja. Die positie die in het ding. Ja, toen ging het mis. Maar toen, ik probeer het even, want ik ben geen sportjournalist, dus ik had het toen net alle keer bijgehouden. Maar toen stond die eerste bestuursfunctie kreeg bij Heerenveen, toen weer Robert Veenstra nog. Nee, dat wie na Robert Veenstra? Ja. Oké. Ten tijde van Robert Veenstra is er een onderzoek geweest, maar dat ging via de boeken. Dat weer dat Lense Koopmans verhaal. En toen kwam dat One Tierboard, die constructie, met het stichtingsbestuur. Ja. En toen is dat reden. Toen ben ik erin gekomen, ja. Vanuit de sponsorclub, zeg maar? Nee, vanuit de onafhankelijke positie. Oké. Ja, ik wie mooi nog van het zien onafhankelijk gekozen leden van het stichtingbestuur. Maar alle sportbestuurders die zitten toch op zo'n plak uit ijdelheid? Nou... Wie dat ook weer mooi diezelfde drive van die om andere mensen gelukkig te maken? Nee, dat hier een totaal oorreden. Ja? Dat hier echt tot de mensen met de enorme loyaliteit in de richting van Riemer van der Velde. Ja? Dat wie al een vreun? Ja. Ja, dat hier... Vreun heb ik net, zeg ik altijd. En wie ik hier die ben helaas Laat het drinken, broeders. Maar wel dikke maten, ja. Ja. Zeker op dat gebied. En die zei alle, er is maar één die dit echt kennen, dat best ook? Nou, er zijn een paar mensen die vregen hebben om dat te doen. Ja. En dat doe ik nog indirect. Ja.
En, Maar uiteindelijk ben ik er wel ingerold en is de belangrijkste persoon is wel iemand van de velden geweest. na lange twijfel of zou je dat van, ja, dat lijkt me fantastisch. Nou, fantastisch had het me nooit leken. Nee? Maar ik zou wel een redelijk snel ja van dat liep me net de meest ingewikkelde klus. En dat wien begin ik net zo. Maar het net lang worden. Dat Nee, makkelijk weer. Dat vonden we mooi. Na een Iers heeft maar waren het wel vervelender. Is er een moment geweest dat het toen... Wij boetensteenders konden in touw en vastknopen. Er lag je ook in stromingen, in stichtingsbestuur en in wantierboord. Dynamiek en achter de schermen dynamiek van Riemer. Maar had er een moment geweest dat zei van... Hé, achterover, ik dat hekje pakken matten en dan hier het hele oors rond? Of is het een... Of is het Achteraf een ik het nooit met het waan. nee? Waar gaat hij dan op pensioen? Nou, de echte innerlijke intentie van een aantal belangrijke personen binnen de club. Daar heb ik me wel niet vergist. En is dat dom dat dat het jongen had? Of ben je mensen zo verkeerd? Dat is toch van, dat had ik nooit mooi maken? Er binnen het soort mensen verkeerd, maar rondom Heerenveen is niemand verkeerd. Maar ik heb dat wel verkeerd inschat. En hier ik dat achteraf weten, dan hier ik het zeker net dienen. Want ik wist wat er de consequenties van zo'n worden. In die rare wereld die voetbal is. Wij gewoon krachten op inspelen, maar ik omgangsvormen heersen die vier afstaan van wat ik acceptabel vind. Inclusief het in de wereld brengen van de meer grove leugens hoor mensen. Dat is iets aan vier af van wat ik acceptabel vind hoe je met elkaar omgaat. Daar heb je pers van nodig en dat soort kanalen al. Ja, dat ken je toch net in je ziet als je valse bedoelingen hebt. Dat is toch een... Ja, maar ik zei net dat één persoon valse bedoelingen aan heeft. Ik zei dat er omgangsvormen in de voetballerij heersen die de mijne net binnen, waarvan ik hoop dat dat... Maar dat wisten ze toch wel? Jawel, maar ik hier net inschatten dat dat bij Heerenveen onder orde zou komen. Nee? Toen we de die klus begonnen. Nee? Nee. En dat is toch gebeurd. En ja, dan zit er middenin. En op dat moment kun je net zeggen, ik stop er mooi. Nee. Vervolgens krijg je allerlei krachten van binnen en van boeten die van alles nog wat mooi roppen. Zelf vind ik dat je want ik ben nog steeds toezichthouder, hè. Wij houden toezicht op het bestuur en net meer dan dat. Elk zichzelf respecterende toezichthouder die houdt in de pers zijn moelen. En dat heb ik tot op de dag van Joert dien en dat blook ik wel. Ik zal nooit iets negatiefs voor Heerenveen zeggen of iedereen die daaromheen danst. Maar als dan op dat moment oren zich wel permitteren om de meest verschrikkelijke leugens hoe die te poneren, bijvoorbeeld dat afgrijzelijke onzinverhaal dat wij als stichtingbestuur ooit de Heerenveen een Chinees zo'n verkepen. Ja. Is zo ongelooflijke onzin. Echt hier? Echt ondenkbaar. Maar... Ondenkbaar. En dat zo'n verhaal ontstiet dan en dat gaat zijn eigen leven leiden. Maar is dat de graasstengel die het eigenlijk maar een grasprietje was? Of had het grasprietje er net eens geweest? In dat Chinese verhaal. Had er überhaupt ooit eens iets mooie Chinees spelen destijds? Nou, de details ken ik net. Nee. Ik heb wel begrepen dat er hier en daar wat brieven waren van mensen die daarbij betrokken waren. Maar het stichtingbestuur, dat hier op dat onderwerp de laatste C. Het is überhaupt nooit als een voorstel bij het stichtingbestuur komen. Maar als het er al zou komen, en ik ben ervan sure dat het er nooit kwam, want de jongens die daarvan beticht binnen, een Egon Dijkstra, gewoon een super integere vent. Ja. Een Jaap Schuurmans. Ik ben alweer kwijt wie er nog meer huppelt. Ja. Die zoen dat nooit waan. Nee, Geert Pieter van Meulen. Iedereen is vrij om dingen te onderzoeken. Maar zij snappen heus wel dat dat soort dingen net in het belang van Heerenveen zou wezen. Stel je voor dat ze toch zoen, want ik zeg het is een hypothetisch geval, want ze zoen het nooit wel. Dan zou dat
bij u op een tafel komen, bij het stichtingbestuur, en wij zullen het alle minuten afserveren. Geen van het zien zo ooit die club verkepen onder Chinees. Nee. Of wat voor buitenlander dan ik. Nee. Dat is... maar Nee, toch heeft maar- zijn verhaal dan zijn eigen leven leiden. Verkeerpie en of een worden constructie betekent waarbij er een injectie komt waarbij de Chinees net alle zeggenschap had. Ik bedoel, tussen wit en zwart zitten vele schakeringen grijs. Dat hier, ik in dat stichtingbestuur, ondenkbaar. Ja? Wij zullen nooit de zeggenschap voor het jaar. Ik net 10%, ik neem maar wat stond. Nee, omdat ik hier voorzitter. Er zit een partner van Deloitte. Ik net op zijn achterschool vallen. Die snappen dat als je dat soort trajecten ingaat, dat is het begin van het einde. Dat is zo nooit iemand aan. Nee? Ik ben geen ondernemer, ik weet het net, maar ik neem maar wat. Net bij de voetbalclub Heerenveen. 10% aandelen en dus ik zeggenschap kwijtraken tegenover een financiële injectie van miljoenen die je uit de bronnen helpt. Ik neem maar wat. Waarom zou dat absoluut nou dan wezen? Nou, ik weet helemaal niet wat er via de spelen. Maar dat liep me onmogelijk, eerlijk zijn, want dat soort bedragen die gingen net op tafel. Maar ik afgeleid is daarvan in de vorm van volle lietsere bedragen. Dat zullen we nooit doen, want het begint van het einde. Ja, hè? Ja. Maar omgekeerd, er is ik geen Chinees, of welke buitenlander dan ik, die voor 10% zeggenschap een vermogen in de club stoppen, want Nee. daar is niks voor. Die wil een meerderheid hebben. Ja. Dus we praten een beetje hypothetisch. Niet aan de orde. Maar dat is nooit aan de orde geweest Nee. en dat zou ik nooit aan de orde komen. Nee. En dat wordt dan toch gewoon maar zijn. Ja. En vervolgens lees ik in ieder letter in een column in de NRC van Joep van het Hek. Dat ik trouwens fantastische columns elke keer vind hebben. Ik kan het heel erg om leiden. Ja. Er staat in hier zien waar er wil je in kamp sneert met Twente bestuurders. Ja. Echt? In je letter. Dat is de beeldvorming. Nou, dan kan ik me één ding adviseren aan elk zichzelf respecterende burger. Begin nooit iets aan in een betaald voetbal. Want kennelijk linksom en rechtsom, zelfs al heb je de beste intenties, dan kan dit soort rare dingen zich voordoen. Zelfs bij een club als Heerenveen. Ja. Maar dus had het van de meeste speedhakker van dat ik er überhaupt instapt ben, dat ik nooit wou hadden. Ja. Had ik speed van beslissingen in dat proces die is naam haast? Of dat soort van achteraf ik daar toch ingrijpen kan, of ik daar eerder wacht op wijze matten, of ik daar eerder in de ruitskoppen matten, of in de rinhelly matten, of... Nee, maar ja, wat je mutten en wat kin, daar zit vaak nog een groot verschil tussen. Hè? Ja, maar wat ik een beetje op ziekje is, je kan zeggen van, ik ben integer en ik zet mijn ziel en zaligheid span ik me daarvoor in en altijd net lukt ben ik voort. Omdat de omgeving, daar koe ik niks mooi. Maar je kan ook zeggen van, misschien ik gewoon ergens iets oors van maken. Ik ergens, haast zelf fouten maken. Altijd. Ik maak ze dagelijks fouten. Ja, Maar concreet, wat is daar, wat haast daar fout in? nou, dat hoor ik maar voor mij. Omdat ik me ernstig voornomen heb Ja. om helemaal uit die situatie niks te zeggen als toezichthouder. Nee. Maar ik zou de laatste wezen om te zeggen dat ik tegen fout niet maak heb. En welke, dat moeten de oren maar om mij vertellen. Wat Als is, zij die behoefte vullen. wat is de grootste pine die het opleverd had? Wat het beste... Nou, er zijn toch een aantal mensen geweest. Werk, oren indrukken van hier. Mhm. En dat is toch wel een inschattingsfout geweest. Had vreugdskip kosten? Nee, dat is geen vreugd, zei het. Nee, echt. Ja, die heb ik wel gehoord, maar helaas hier van is overleden, een van de weinigen. Op 14 leeftijd. Maar goede relaties binnen wel mooi verknald, ja. Ja. En dat vind ik wel een zonde eigenlijk. Ja. En waar had die band een rol spelen toen, hè, in het stoppen?
Wel een belangrijke rol voor in gezin in het besluit. Ja, die hebben een hele belangrijke rol spelen. Want toen op het hoogtepunt of het dieptepunt van de ellende, dat de stel van die halve jaar voetbalsupporters noemen de lieden minder dan naar mijn huis te moeten stappen. Hè? Ja. Terwijl ik zelf net thuis weer Nee. en mijn vrouw en dochter alleen nog thuis weer. Ik had het alleen een jet als verhaal, maar ik had nooit in een jet die erbij was had of wat ik maar. Wat is er gebeurd? Om hoeveel man? Gaat het om 4 man of om 500? Naar verluidt wie het 74 man, die Ja. voor 50 tot 74, maar ik heb ze net teld. Maar die vrouw bij had ze was jongen? Of die win ik net thuis? Of, Nee, ik probeer me dat even concreet voor te stellen. Hoe zag dat eruit? Wat gebeurde er? Wat lijkt me heel Nou, eng. ik kreeg in het begin van de juni een telefoontje, maar toen zie ik op 250 kilometer van Snits, Ja, dat er mogelijk, dat hier ze via de social media of zo Ja. oppikt, de veiligheidscoördinator ja, van Heerenveen aan de telefoon, dat mogelijk een groep van Heerenveen supporters eens even een verhaal zo'n heli bij mij thuis. Wat namen ze daar weer aan? Nou ja, Wie dat een algemeen verhaal van onze club gaat naar de kloten, we pakken het boegbeeld? Of namen ze daar concreet iets kwalijk? nou, dat is weer een combinatie natuurlijk van alles wat er over Heerenveen zijn, weer wat wijden we. Dat zal die Chinezen ook wel weer een rol spelen hebben, maar dat is weer het hele klimaat wat creëert Ja. hier. Waarbij dan uiteindelijk het boegbeeld, als dat zo maar zeggen, wol degene is die men dan wil pakken kennelijk. Boegbeeld wordt zonder bok. Ja, zonder bok of zo. Maar Ik ben creëer- dat ziet dus 250 kilometer verderop. En dan komt zo'n telefoontje Ja? Van waar? van de veiligheidsfunctionaris van Heerenveen, dat Ja. men dat oppikt hier bij de social media. Ja. En nou, dan schiet men erin en denkt het wel. Maar social media, hallo. Nee, daar maar hebben dat we is het heel zelf concreet. veel gespaard. Dat is een concreet. Ja? En ze kunnen dat wel goed inschatten. Oké. En op dat moment, ik hier de hel in, want we zitten hier nog in een belangrijke bespreking voor Arriva. Ja. En er waren al heel wat vergaderingen hier in de voorplak van ik in Arriva tijd, tot mijn grote ergernis Ja. voor Heerenveen. Maar goed, toen moest ik hals over kop terug naar Snits. Ja. En letterlijk ongeveer 10 minuten voordat die lui bij u voor de doorstoelen kwam ik thuis. Ja. Bewakers in het huis en om het huis. Ja. En, ja, een dochter die totaal overstuur weer. Ja. Die vrouw die met mijn grote eigen hoesje, wat is dit voor krankzinnigheid? Er wint toen nog geen supporters van Nee, de door, maar maar er weer ze- wel beveiliging en paniek en, Ja, en dat en soort zij dingen. wist Ja. dat die lui in oortocht winnen, want Ja. dat zong natuurlijk roem. En ik zit daar een bewaker tussen mijn vrouw en mijn dochter zitten. Ik heb wel eens letterlijk wel eens gekscherend zijn. Die bewaker die ziet op mijn plak, want ik hier naast mijn vrouw te zitten en Ja. net een bewaker. Ja. Maar dat- Nou is dat wel verteld dat zo bij JRVN zie je, hè? Ja, dat ja. is zo. Nou, ons lezen ze dat wel in de krant, want er Ja. zien de meest verschillende Ja. dingen in. Mhm. Maar daar is trouwens ik mordieke zin. Ja? Nooit doen zijn die jongens. Nou, die, En die jongens zien achteraf ook volkomen gelijk. ja. Maar goed. De bewakers hier tussen die En vrouwen je en ziet die dus dochter. nu zien en ja, toen kwam een gezelschap. Wat, En dat giet dan in de stritten de meest verschrikkelijke dingen schreeuwen. En dan zit mijn dochter, die zit naast ik me. probeer, ik weet net West Wenners, ik ga in huis en jongen in streten net, dus ik probeer me dat voor te stellen. Streten, de shots naar boeten. En de Nou, ik shots. zou net naar boeten, want dat waren dus oudraden. Ja? Maar wat ervaarst dan? Schreeuwende, Ja, de schreeuwende lui. Ja. Die de meest verschrikkelijke dingen doen hierop. En mijn dochter, maar tussen al haar hysterische huilbuien, trots dat papa moet je eens horen wat ze over je zeggen. Ja. Nou, dat krijg je naar de holle. Dat elk zinnig denkend mens die denkt, ja, wat is dit voor krankzinnige wereld. Dat dit gewoon hoe mensen mooi willen zijn, maar goed. Maar hele domme opmerking, maar waarom is het achterdoor gewoon voordrol? Ja, dat- Flikker maar op met die lui en waarin achter het helemaal en we stappen in de auto en we gaan even lekker de kroeg in. Dat ken het. Wat zei? Dat ken we werden op een soort eilandje. Hè? Oké, Dat is net zelf dus de voetbal. koers net voort. Nee, maar dat waar ik ten eerste al in Ja. om naar buiten te gaan. Ik trof de bewaking. Maar er had wel eens voor hele boze stakende buschauffeurs stingen. Dat wist intussen sinds pak een beetje 2008
dat charme-offensief heel goed werken kan. Wie tegen een optie om naar boeten dat te stappen en te zeggen van mannen, zullen we er even nog aan? Ja, dat weer zeker een optie. Ja? En dat heb ik voorgesteld, maar dat waren mij al raden. Oh ja? En op dit moment, op zo'n moment moest toch ik ook in op degene die vaker maar dit bijltje hakt hebben. Mhm. Ik heb dat net. Hm. Ik ben op dat gebied een tamelijk groentje. En Maar dat waren mij ouderen om te Erik Gerrits die had een keer, toen hij coach was van PSV, toen ging er zo'n groot hekje in zijn wedstrijd en support is die zo'n, weet je wel? Ik weet niet als die beelden wist. Ik weet niet meer wie een internationale wedstrijd, Europa Cup wedstrijd. Gerrits die, er geen hekken hier op een supporters die zullen het veld op uit ongenoegen. Gerrits die draaft erop aan en die houdt in zijn eentje, dat zijn bijna iconische beelden, houdt in zijn eentje die meutertje, want die vloekt ze gewoon waarom het supportersvak in. Dat weer natuurlijk ook net op advies van een veiligheidsadviseur. Ik bedoel, soms hartstikke overwogen om te denken van, donder maar op, maar iemand, ik ga daarheen en mooi mijn persoonlijkheid los ik dit op. Natuurlijk heb ik dat wel overwogen, maar er zit wel een groot verschil tussen een trainer en de relatie die hij met een supporter heeft, Ja. versus een tamelijk onzichtbare voorzitter. Want ik kwam zo goed als niet net in de media. Mhm. Want ik dook steeds fut, ik wou net reageren. Mhm. Dat is een groot verschil, dat moet je wel realiseren. Misschien is dat die fout wel geweest. Omdat het onzichtbaar wist, kon ze makkelijk denken dat zo de geheime boeman achter de schermen wist. Ja, maar op het moment dat ik dat net hier deed, dan was dat leuk voor de pers geweest. Maar hier wel in nog volle grote rollen. We hebben heel bewust als Ja? stichtingbestuur zijn, wij houden ons moeilijk tegen, want dat is net in belang van Heerenveen. Wij reageren net. Is dat net iets waar Piet van Haast? Nee. Nee? Nee. Het is de juiste aanpak geweest, want het hier olie op het vuur heeft. Ja? Ja. Is dat misschien goed uitlezen kan wat de waarheid is? Nee, maar die kans krijgt dat. Nee? In dit geval, dat hier alleen maar tot beschadiging van mensen leidt. Ja, hè? En dat wil ik absoluut niet. Want dat is weer net in het belang van Heerenveen geweest. Nee. En ja, ik diende wel als Heerenveen. En daar zitten we nog een keer meer in. Maar goed, op zo'n moment dan staan die noem het maar jongelui voor de door te schreeuwen. Noem het maar. De hele jongelui. buurt in paniek. Want ik denk, wat gebeurt hier? Ja. De buurt die belt 112. Ja. En op dat moment belt ik mijn zoon uit Grace. Ja. En die zei, papa, ik weet niet hoe het met je is. Hm. Maar nu hou je echt op met die onzin. Ja. Jij bent altijd weg. Wij zitten hier op kamers. En het vrouwelijk deel van ons vijfjes, die zit alleen thuis. Ja. Je ziet, dit kan niet. Nee. Ophouden met die hap, nu. Ja. Ja. Ik zeg, Pascal, je hebt 100% gelijk. Ja. We houden nu op, morgenochtend. Op dat moment besluit? Yes. Ja? Dat is de druppel. Ja? Ja. Ik heb die wel eerder zo, de Achilleshiel, dat is weer in de familie. Ja. Dan moet iedereen met zijn tegels afblowen. Hm. En anders is het En dan hoeft er zonder net... enige vorm. Ik heb met hier zijn, ik hou hem mee op, volgende dag, boel bij elkaar. En ik zei, ik hou het nu mee op. Zoek het maar uit. En ik heb 0% spiet aan. Ja, hè? Interesseert me. En dat viel dan ook net als een, ondanks wat ik heel goed begreep, dat het, nou ja, ze zitten gewoon in familie, dat je dat net willen. Maar viel dat desondanks net als een vlucht? Ja, dat zijn meesten. Maar dat maakt het hier dan niet meer uit? Helemaal niks. Nee? Dat is de lekker steeds een vlucht. Prima, dat raakt het mij net. Nee? Nou ja, ik denk weer even waarom die straatvechter die het Tjenne en eerste keer gaat en dat soort dingen. Iemand die ervan houdt om zo nou aan de flink in te klappen. Nog steeds. Ja, Maar ik ben geen Don Quixote. nou oké. Ik ga net zien molens vechten. Nee. En bovendien hier... En dat die zoon dat nog net zo in hier? Dan wie het wel er ook in? Of wat die vrouw? Of... Ah, dat weet ik Had hij nog zo'n in van papa spuugt in de bek, ga terug. Nee, dat zullen ze sowieso nooit zeggen. Nee, maar oké, Ja. hypothetisch. Nee, daar ben ze te verstandig voor. Ja? Jongens, gelukkig. Ja, nee, maar als ze het net zijn hier, dan denk ik dat ik stap weer, maar misschien net eens in dat tempo. Nee. Dit weer wel een duwtje. Hm. Ik luister wel altijd naar de family. En wat zou ik er de maat riemen daarna? Tinny?
Die heb ik daarna net weer sprutsen. Nee? Dat is een van de pijnlijke verhalen daarachter dan. Want dat wie die maat, die halen die binnen. Nee, net als enige. Er zijn meer mensen die daar een rol in spelen hebben. Maar dan neemt het hem als eerste. En daarin ga je hem net elkaar net meer sprutsen. Nee, ik trok omstandigheden wel. Ja. Ja. Maar op dat moment hier ik te maken met het stichtingbestuur. Ja. En dat binnen degene die als eerste, dat waren mijn collega's, ik maanden wij te vuur en te zwaar probeerd hebben te verdedigen wat we in gang zetten hier. Mhm. En die hebben als eerste het recht om te van wat ik zoet wil. En dat is denk ik heel logisch. Ja. En daar is het verder ik bij Bleur. Voor mij, daarna heb ik niemand meer contact. Nee. Want daar zeg ik het net van in. Nee. Voor mij weer naar de beslissing naar het stichtingbestuur en de overige leden van het One-Tier Board ik natuurlijk. Mhm. Die is voor mij historie. Ja. Ja. En hast er nog wel eens weg van lui? Nee. Echt net? Nee. Nee? Net een seconde. Maar het is... Het enige wat ik die heb, ik zei nou liet ik me een aantal maanden je net op het stadion zetten. Nee. Dat heb ik volhouden tot half januari of zo. Oké, maar het is een van de weinige, even los van schuld en al dat soort dingen, een van de weinige dingen misschien die misleiden binnen in die bestuurlijke of leiding aan de carrière. Daar lees je het een wekker van. Even los van onwater luidt of wetter onluidt. Nee, ik lees wekker van dingen waarvan ik zeg, nou, dat heb ik direct een domme fout maken of zo. Of ik heb hier iets lezen litten. Daar zoek ik van wekker lezen. Maar in deze heb ik de stappen die ik voor mezelf verdedigbaar heb voelen. Mm-hmm. En dan kan ik het heel makkelijk naast me lezen. Ik altijd uiteindelijk hoe dan ik verlies oplevert. Dat het net slag is. Ja, maar net alles kan slagen in het leven. Nee, maar dat is je bent niet makkelijk. dat tovenaar net. Nee. En als net het risico wordt erin dat alles goed... Ik lees langer wekker van de dingen die me net slagen binnen dan de dingen die me wel slagen binnen. Dingen die me net slagen, daar kan ik heel lang wekker van lezen. Dan denk ik, goddomme. Nou, in een Waar ga ik het periode... lezen lid? Nou, wat ga ik verkeerd in? Of wat moet ik hieruit leren, wat ik dan een andere keer, wat me net meer commercieel. Nou, misschien een hele oorloop naar de beslissing om te stoppen. Weer natuurlijk heel veel dingen waar je even moet nadenken. Dat betekent overigens net wekker lezen, want dat doe ik nooit van dingen. Die periodische Dat ken ik net wel, maar periodisch, ja. Dat zou net gezond wezen. Nee. Maar dat denk ik natuurlijk wel na. En dan denk ik, shit, dit en dat en dat. Maar vervolgens, na het besluit, heb ik er net een seconde meer dan uitgedacht. Nee? Er zou nog een interviewtje in de Leeuwarden Krant komen, dat ging weer terug. Nou, Waarom, dat is klaar. Dat weet ik niet meer precies. Was het net woest of omdat zij het meer wonen? Dat weet ik niet meer. En toen dat ging weer terug en daarna weer het voor mij het volgende hoofdstuk. En dan, want als geen persconferentie volgens mij, Joen, dus als een persbericht schreeuwen, vrienden, ik stop ermee. Klopt Wel toch? een heel kwart persbericht volgens mij groot dat ik ermee stopte Ja. in verband met omstandigheden. Maar dat weet ik niet meer precies, die tekst. Oké, maar dan gaat dat persbericht er door uit, of dat gaat schreeuwen. Of schreeuwen litten, maar in ieder geval daar ben je mee bezig. Dat gaat er door uit. En dan, ik weet niet of het die in has, maar stel dat hast een emotionele dag of 2 dagen achter de regen, dus dan jou ze even delen op een bank. En dan slipt even een oerke en dan wist er nou je wekker. En wat is dan het overheersende gevoel? Ja, moet ik even denken. De mededeling naar het stichtingbestuur, dat vond ik moeilijk. Mm-hmm. Want ik vond dat de collega's, die liet ik toch wel een beetje zitten. Ja. In een heel moeilijk moment, maar voor mij wie dat is in dus de druppel. Daarna heb ik eigenlijk geen gevoel er meer bij gewoon. Nee? Ik ben naar huis, ik heb de knop omzet en ik denk ze zoeken het maar uit. De wereld doen sms'en en apps en verzoeken natuurlijk om een reactie. Mm-hmm. Maar die heb ik al genegeerd, daar ben ik gewoon net op rondkomen.
Ik heb weigerd om wie dan ik te te staan, om te voorkomen dat er nog weer meer olie op het vuur kwam. Ik vond het terugtrekken voor mezelf een non-item. De buitenwereld... Maar dat vind ik zo, dat dat een non-item vind. Dat is diezelfde. Ik vind mezelf eigenlijk onbelangrijk. Dat vind ik wel, dat dat gaan vind we ik- naar Heerenveen. En Maar hoe kun je jezelf nou onbelangrijk vinden? Ja, ik weet even net hoe ik dit formuleren, maar hoe kun je jezelf nou zo onbelangrijk vinden dat je je nek uitsteken? Dat doet bij Arriva, dat doet bij Heerenveen, dat gaat bij Tialf dingen, dat doet vaker dat in orenconstructies neem ik gewoon. Je steekt je nek uit en tegelijkertijd vind je jezelf zo belangrijk. omdat leiders die zichzelf belangrijk vinden, die schatten dat verkeerd in. Je bent onderdeel van een... Oké, dan ben ik even heel vals. Dan bewust even, ben ik even heel vals. Leiders die dat weten, die schatten zich verkeerd in. Dus, omdat je dat bewust bent, zoiets van ik ben onbelangrijk, want daarmee ben ik dus eigenlijk een betere leider. Nee. Nee? Die volgorde is verkeerd. Ja? Ik vind mezelf... Ik heb geen oordeel over mezelf, dat is hun oren. Maar onderdeel van mijn hele wezen als leider is wol. Dat ik mijn plak terdege goed kan inschatten. Ja. En die is minder belangrijk in de praktijk dan het van de buitenwereld lieket. Dat roep ik altijd en dat is ik zo. Wat je moet doen als leider is de omstandigheden creëren dat diegenen die om jou heen doen zie, dat die het werk doen. Of dat die de boodschap verder uitvinden. Als er schakels tussen zitten die dat vertikken, dan bereikt ze als leider niks. Als die dat realiseert, dan is er dus maar uiteindelijk een net te overschatte factor in. Laat ik het oorzezen. Ik beloek het even op mezelf. En ik geloof die wel, hè, dat je dat doet, maar ik probeer het echt te snappen. Ik regisseer wel eens, theaterproductie en dat soort dingen. En dan gaat het altijd om de acteur of om de muzikant. Die zit op het podium, die krijgt de aandacht. En dat is mijn rol en dat gun ik hem van harte. En dat komt hem uit oorringen, op van Lisa de Ska natuurlijk, maar dat komt hem uit oorringen. Ik probeer hun mooie dingen aan te letten. En ik gun hun het applaus en ik bewust, ik ben net degene die het op het podium zit, want dat is net een rol die mij past. Laat mij daar maar achter staan. Maar die vergelijking gaat net op. Nee? Nee, want ik ben net een regisseur. Nee, maar dat was wel oren. Ja, dat wel. Maar het is net zo, dat is het verschil, maar inderdaad het toneel. Als leider van een voetbalclub of als van een bureau, meer dan een regisseur. Ja. Omdat ze zelf in de spotlight stiest. Dat is het verschil. Dus een regisseur stiet net op het toneel. En ik kan me net voorstellen dat ze daar net van geniet, van die spotlight. Maar dat is eigenlijk dat wil ik eigenlijk allemaal. Ik vind het, ondanks dat ik daaronder steen, of achter het gedienst steen, die ene keer dat je dan een keer op het podium ophalen wordt en een keer het applaus in ontvangst neemt met mij, is toch wel lekker. En dat is in die spotlight, dat is toch wel lekker. Toch? Dat zou zo. En dat dan is misschien net... Dan moest de meeste vregen die heel close van me binnen. En die weten dat dat net zo is. En dat kan slow of net. Zodra Ik wil niet graag Leo, maar ik probeer het te snappen. Ik vind het zo moeilijk om het te begrijpen. Een groot succes hebben noem maar Arriva. Ja. Want dat is al het meest sprekende voorbeeld, want dan gebeurt het meest maar. Als kort nog ben, ja? Maar de voetbalclub Snit zei ik wel zo. Ja. Op zo'n moment dan realiseer ik me, dan moet de regisseur, hè, die moet er staan. Ja. Die moet op de pers te woord staan, die moet de persconferentie aan, of die moet de mededeling van. Wij hebben woen. Maar als er rug in mijn hart just, dan zoek ik op dat moment het liefst naar huis gaan. Een oor dat laten zezen en vooral zien hoe blij iedereen is. Dat is gewoon zo. Dat ben ik. En dat kan slow of net, maar dat is wel zo. Ik ben het liefst aan met mijn familie, dan drinken wij met z'n vieven een glas wien. Dan zeggen we, wat woe, maar Arriva. En dan drinken we met z'n vieven. En iedereen het feest en ervaart het als zijn succes. En wij vieren het moois vieven.
En degene die heel dicht op je zitten, dat binnen dus maar een peer, maar die maakt me elke dag mee. Die weten dat dat zo is. En ik vind dat leuk. Ik vind dat gewoon leuk. Want ik ben altijd wars van leiders die dat succes inhaleren. En dat iemand dat net loopt, want zo begon met dit verhaal, maar die supporters van Heerenveen die dat even net lopen, daar stond die in tegen de leider best, die het probeert die club omheen te helpen. Doet dat dan extra zeer, omdat Sadin best doet? Nee, dat doet me helemaal niet zeer, want ik zorg hoe dat komt. Ik lees weinig tot geen stikken. Maar soms als je me wel onder de neus duwt, of mijn vrouw leest dat. Dat is het niet eens op social media volgens mij. Ik zeg Nee. die net op Facebook, ik zeg die net op Nee, dat Twitter, is- ik zeg die net eens op LinkedIn. Dat is het podium voor mensen die carrière hebben of denken te moeten hebben. Maar niets van het al. Ik lees het nooit. Maar wat ik natuurlijk wel lees is kranten Ja. en columns. En dan Schroot, Harry, nooit je nou? Lok, Ilke Lok. Elke lok. Die is een regionaal best in Snits. Die schroot iets. En ik lees dat net, maar mijn vrouw die leest dat natuurlijk Ja, wel. ja. Dat vind ik sneu voor haar. Het is wel een vent. Wat kleur hij? Ik weet het echt niet. Inderdaad, wat zo zei dat ik daar zitten gekomen ben uit ego-overwegingen. Ja, ja. Hij en ik hebben voor Heerenveen nooit één woord wisseld. Dus dat is dan op basis van eigen observatie. Hij zoemde te weten dat dat niet klopt. Hij schroot het toch op. Maar die jongens die bij mij in de stritten komen, die lezen dat en ik neem dat voor waar niet aan. Wat ik dan, ik lees dat, ik voel net de minste behoefte om Ilke Lok daarover te bellen. Dat doe ik dan wel. Want dat is toch leuk? Dat is toch... Nee, ik wil natuurlijk. Ik Nee? wil de man weer bellen. Dat is toch op die chin trapen? Nee, maar ik kan plaatsen waarom hij dat schroot en dat weet ik verder maar niet midden. Ja, Ik, maar hij komt door die. ja, En nog die vrouw. Want nou, voor mijn vrouw vind ik het lullig. Maar wat ik dan... nou, dat is toch een reden genoeg om te bellen? Nee, Nee? nee. Daar ben ik krek. Maas zit er grut voor. Dan vind ik het grutter om net te reageren. Het kan ik makkelijk wijzen om net te reageren. En dan denken van ik ben een maatje te grut. Maar die confrontatie Nee, maar maar ik even... vind, maas te grut bedoel ik voor mij desting boven. Oké, maar... En dat denk ik, jongen, schrijf het lekker op. Ja, de uitwassen daarvan hebben ze jongen. Want meesten gaat dat wel lopen. Maar ja, dan is dat maar zo. Maar En ik dat- zou het echt krachtig voelen hebben om dat als iemand voordat hij dat opschroot even belt om een gevoel te krijgen of het klopt. Maar dan wil ik zo graag weten van wanneer is dan wel de confrontatie, jongen? Want de hoort ik wel van confrontatie. En wanneer doet dat net? Wanneer het in belang van Arriva of van Heerenveen is. Maar als men dingen om mij schroot, moet ze vooral doen. Dat raakt het me net. De grote man die niet groot wil zijn. Ja, maar dat raakt het me echt net. Nee? Nee. Schroom maar naar je fut, ja, ik vind het sneu voor mijn familie. Ja. Ja. Maar erop reageren, zo'n beloning wezen. Nee. Ha. Zullen we naar binnen? Of was dit Ja, het want wel? ons schrijf ik misschien toch kort en meestal is het... We kunnen ik de vuurkorf voorsteken, maar Ik denk dat dat helpt. dat weet ik net. Maar dan was het zeker. We kunnen Nee, zitten dan kun je wel lekker binnen. naar binnen. En Ja? het is nou, hoe let? Ik had geen idee. 12 uur, nou, dan is het echt iets voor een borrel. Oké, dan gaan we naar borrel. Ik blaas het spul even uit. Rinne maar in en show maar even wat er is op borrel. Er is wien en in de koelkast is witte wien en er is bier. Dat is ongeveer het borrelniveau wat we dat hebben. is voor deze jongen genoeg. Oké.
Is het hier nog wat warm of net? Nou. We willen wel een beetje in de buurt van het kacheltje zitten again. Dan ploft hier even dan. Doet hij Ja. wel wat? Nou, iets. Nou, gaat niet heel erg van harte, hè? Dan ga je er maar dichtbij zitten, ja. Wat had ze inschonken? Had ze niks inschonken? Nee. Wat was haar? Er ontbreekt hier een essentieel onderdeel van. Ah, kurkentrekker? Dat is een spiegel. Tja. Ja, ik kreeg al wat ontdekt wat erop liep. Ja. Om te voorkomen dat mijn mem zei dat ik weer naar de kapper moet. Best wel griezer worden, zeg ik, in vergelijking Nou, met nou die moeten we echt periode. ophouden, want dat is iets wat dochterlief mij permanent aan herinnert. Ja, maar dat is 53, toch? Zei je dat? Ik ben 44, ik ga een klein griezer beurt. Dus hoe is die op die 53? Nee, maar dat is de humor van de Hettinga's onder elkaar. Ja, hè? Maar, wat was drinken? Wiet, reet, fris. Nou, maar deze temperatuur is Bier. een glas carrère wien wel heel lekker. Bier is... Gaan we doen. Hadden wij de komende dagen zo houden, maar als je nou een betere kachel vinden kunnen, want het hoort inderdaad net oer. Nee, dan wordt het... Als het echt kort krijgt, dan kunnen we vrij hier had er. Oh, nee, is die jas natuurlijk ook nog, hè? Maar ja. Alsjeblieft. En VC Snake, doet niks meer, bestaat niet meer zelfs ook, hè? Ik weet Ja, het van is voetbal. Maar. bozo, sneek wit zwart. Sneek wit zwart, bozo. Ja. Nou, bestiert er wel. Ja? Maar Maar dan dat doet er krijg niks je meer? gedegradeerd. Nou, je bent supporter, hè. Mijn zoon zit bij de... Als jongste zoon zit bij de selectie van het eerste. Ja. Dus ik zit frequent die wedstrijden. Ja. En daarnaast viel ik me nog heel erg verboen bij de meesten die de club een warm hart ook dragen. Waarom is geen voorzitter meer? Dat zie je niet, vond ik het mooi om een stokje hoed te gaan. Nee. En dan weer een mooi, een logisch moment hebben we gekozen. De club bestaat 100 jaar, dat wil ik naar mij maar zien. Dus zei ik, dat stop ik aan mij. En dat is achterhouden goed geweest. Ja, hè? Want ik vond dat ik op dat moment te volle supporter wilde hier van de club. Ja. En dat is als bestuurder is dat net goed. Dan is Dan doe je net meer... neemt net meer de juiste beslissingen in belang van de lange termijn. Dan wordt het meer te volle korte termijn. Ik is dat zelf beoordelen om het oordeel te Nee, zeggen? dat zeg ik achteraf. Ja. Ik wist het wel, maar op dat moment realiseerde hij dat minder dan dat ze er wat afstand van neemt. En dat is toch een natuurlijk proces. Zeker bij een sportclub, Ja. dus daar als bestuurder wel voor waken. Ja. Als op het juiste moment wil terugtreden, ze juist erbij. Te volle clubs op dit ogenblik. In betellenvoetbal ben je natuurlijk Ja. dat de voorbeeld. Maar werken dat bij een amateurclub krijgt hetzelfde? Ja, maar Het principe is hetzelfde? ja, het principe is wel hetzelfde. En dat is het Nee, weer... cheers. Is dat... Ja, cheers. Is dat weer oors als in het bedrijfsleven? Ja, de bedragen zijn onvergelijkbaar. Als in het bedrijfsleven Ja. bedoelst. Ja, want er was net zo gauw supporter van een bedrijf. Nee. Ik net Bovendien is het toch bij een bedrijf, ik weet een meisje met oren niveaus, zeker bij grote ondernemingen als Arriva, maar oren vormen van toezicht, volle professionele toezicht. Dus dan Een moet jij ledenvergadering- de waskagen. Dan zou het in je dat je naar van, nou vriend, Als het voor gebeuren, ja. ja. En bij een voetbalclub is een ledenvergadering toch een oorgremium. Dat is het toezichthouder op een bestuur. Ja. Ja. En bij een betaalde voetbalclub is vaak nog een raad van commissarissen. Ja. Maar
Ja, de invloedsfactoren bij een voetbalclub zijn toch oors dan in het bedrijfsleven minder voorspelbaar en daar toch echt moeilijker in te grijpen. Dat is nooit dus deerwurig van al dat gebestuur en geleiding, ja. Nee, maar En het gaat altijd om oren, over grote bedragen, over verantwoordelijkheden. Als ik dat in mijn werk wat onvergelijkbaar is wat verantwoordelijkheid is natuurlijk, maar dan heb ik al zo nou en naar behoefte dat ik denk van, wat is die uitlaatklep? Bij mij is het schreeuwen, dan ga ik even lekker voor mezelf even zitten schreeuwen. Dan maak ik niet wat de moois in haar en dan ga ik even lekker mijn eigen songtekst, verhalen schreeuwen. Mijn vrouw die weet, ze moet net onder het hut erin komen. Nee. Dat heb ik absoluut nodig. Om en net mega te groeien, maar ik om ergens toch te ontladen. En dat ken ik maar dat hut draven. Best al zo vier? Ik bedoel, je moet een redelijk ervaren hutrenner wijzen om in zo'n cadans te komen. Dat heb ik al heel lang. Ja? Ja. Ik draaf al zo lang als mijn huid overleden is. Ja. Wanneer is dat? Dat is nu 24 jaar in. Dat ik echt in die frequentie hut draaf. Ja. Dus en al redelijk snel wordt dat een verslaving. En dan is die zelf heel slecht voor als het dan net draafst. Ja. Dus daar zit ik al lang in. Dat is een verslaving, dat is die dopamineverslaving. Dat zat toch? mee, ja. Ja. Maar ik ben geen bioloog, maar Hoe lang, hoe vier is dat? altijd 6 kilometer. In een jaar loeken? Nou, dat is waar eenmaal. Dat red ik nog heel langer aan het meer. Nee? Maar, Nee. nee, Maar dat is het niks. het gemiddelde is ongeveer 10 kilometer per uur. Oké. Dat tempo zit ik nou op. En maar zo nou dan uitzitten naar boven. En dat demotiveert net, dat je naarmate je ouder wordt, dat wat... nee? Want het is een prestatieding. Je wil, nee. De prestatie zit erin om het vol te houden. ja, hè? Om het altijd weer te doen. Saai. Ik al raait het pijpenstelen. Ik al zit ik weer in het zafvolste hotel. Ik zie altijd een hotel uit waar een hardloopband ziet. Ja. Ik wil me een afstandje herinneren. Ja. Daar zit de prestatie in. Ik verzaak op dat gebied nooit. 3 keer per weekend doe ik. En dan komt niemand doen. Dus heb mijn vrouw. En het lezen. Ja? Lezen. Ja? Wanneer was dat? S'nachts. Ja, er slipt op jou ook eens. Nee, maar daarvoor. Ja? 4 woorden niet zijn, hè? Oké. Maar daarvoor lezen. 6 woorden lezen, 1 woorden lezen en 4 woorden slepen. En, nou, toch wel inderdaad een uur per dag lezen. Dat zeker, ja.